Iced Tea 1 plus 1 gratis. En Robijn Klein en Krachtig of Robijn Capsules ook 1 plus 1 gratis. Een goede start. Start bij Jumbo. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Misschien leuk dat je erbij bent. Radio, televisie of internet. Op alle mogelijke manieren ben ik wel te volgen. Maar je hoort weer een verskaat aan artiesten. We hebben koren, bands. Van alles wat dus. Misschien voor, achter de bar. Mijn mooie verhaal. We zijn weer dwanen bij een vlog. Dus daarom belangrijk blue lekker hingen. Hoe je dit programma ik volg je. Op dit stuit achter me een enorm groot koor. Let je me weer. Mijn muzikanten en ze vieren in kwart een fantastisch feest. Maar dat besteeden ze namelijk 20 jaar. Ik had toen de Stuyvesant Sailors. En zat een chanticoor betaamd. Een mooie strenge dame in een reed jaske als dirigente. Hoe heet jou? Frederike Kluwer. En hoe lang jou al leiding aan dit koor? Nou, ik ben al 20 jaar dirigente, maar dit koor heb ik nog net zo lang. Dat is nou 12 jaar dat ik in je. Bevalt het een beetje? Ja, best. Heerlijke man. Kun je het merken dat het... Ja, hè? Ja. Zak je met weekend hoor in. Doe je meer koorn? Ja, ik ga een stuk of jouw koor en dan een orkest. Maar dit is wel de leukste, toch? Ja, dit vind ik heel leuk. Je mag ze een beetje te vreun houden, hè? Ja, nee, maar voor mij is het heel genoeglijk geerwerkje met deze heren en dame trouwens. Er zit nog niet mijn accordeon hier. Straks praten we even, er komt een prachtig jubileum aan. En we horen weer een groot feest. Ik zit al vast, 18 januari. Schroeit in de agenda met Alice Springs. Maar eerst maar even de eerste nummer. We beginnen mee. We beginnen met Swanee River. Dames en heren, live in Noorderwien. De Stuyvesant Sailors! There's where my heart is today.
Geweldig. De Stuyvesant Sailors komen straks weer bij hun. Ze zullen nog 2 nummers hier de live doen. En we praten even over het jubileum dat aanstaande is. Maar ik sta niet tussen even achter de bar. En naast mij zit Marieke Meijer. En die had een bijzonder verhaal. Dat doen we even in brokjes. Om het zo maar eens even te zeggen. Marieke, eerst maar even door jezelf. Want ik ken je als een fantastische singer-songwriter. Door jouw stuk wel. Kijk, zoals deze dame in het Rede Joske. Best ik wel dirigent van koren, volgens mij. Ja, klopt. Best maar Amy Winehouse op een paard west. Amy Winehouse is nog een project, ja, dat klopt. Ik ben van alles ontdaan. Lekker muziekcoachings onder Jan in Drachten gaat heel goed, dat is leuk. En ja, van alle leuke nieuwe projecten eigenlijk. Dus op gebied van muziek gaat heel goed. Ja. Totdat er een verhaal komt van een vriendin van die mag het maar even vertellen. Ja. En een vriendin die het mem is. En eigenlijk drokmaatje maakt toe puberzorgen en geneuzel hoe het werk en dat soort dingen. In eerstelling ja, laat je bed en had ze een probleem. En nu komen we bij die. Vertel het zelf het verhaal maar even. Wat is er aan? Ja, nou, ik doe het verhaal heel kwaad. Want ik denk dat Nadine zit te wachten op een heel zielig verhaal. Ik net en de wereld, ik net. Er is nog triest zal in de wereld. Maar deze is ik verdrietig. Dit is mijn beste vriendin. En is een hele krachtige, mooie vrouw. Alleenstaande moeder. Ze heeft nou wel een vriend, Michel. Een hele lieve vriend, die haar goed verzorgt. En een dochter van Tretjen. Maar zij had allerlei verschillende ziektebeelden en symptomen. Waaronder Ehlers-Danlos syndroom. Je kent allerlei fine letteren op de website. Want het is een heel groot verhaal. Maar de kern is, er is een operatie nodig voor haar. Anders dan bloot zij net in leven. En Wow. dat is heftig. Ziekenfonds zorgverzekeraars toch eigenlijk vrij weinig. En wij hebben een bedrag nodig van €100.000 om haar naar Barcelona te krijgen. Dat is geen kattenpis. Nee, dat klopt. Dat is geen kattenpis. Maar we hebben wel 60.000 binnen. Dus we beginnen als een speer. En ik dacht, Willem, ik kom even bij. We moeten dit verhaal even delen. Want ja, dit is gewoon een heel ingrijpend verhaal. En elke euro die doneert kan worden... die is welkom. En daarom is dus ik mijn oproep om alsjeblieft te gaan naar de stichting www.chantalwilleven.nl. En daar, ik al is het maar €1, een halve euro, maakt het dus niet uit om u te ondersteunen. En ik heb er nooit nog wat meer leuk nice daarover. Dus ik wil het graag positief houden, Willem, vooral. Het feit is dat we een benefiet organiseren. Geest, of best er al druk met de waande. Van deze is Chantal, want haar naam vol al even heel dus. Is voor jou een 30 hier. Ik wil toch nog even naar haar probleem en dan geven we straks over de benefieters praten. Maar ik jij iets van een nek, ze leidt op bed, ze had van allerlei ziektes en ze gaat haast deer. Ik bedoel, dat zijn nogal wat ingrediënten. Ja. Wat is het levensbedreigende aan welke ziekte? Nou ja, dat is dus wel het lastige om u te lezen. Want ik ben zelfs een specialist. Nee, ik ben geen dokter. En nou gaan wij in een verhaal zitten waar ik zoveel verschillende dingen zeg. En dat werd ik goed uitline op de website. Dus echt meestal daar alsjeblieft nou. Want daar zit het hele ziektebeeld ik beschreven. En ik alle verschillende ziektebeelden. Maar het komt er eigenlijk op dat ze 24 uur per dag in een prikkeloze kamer moet lezen. Als ze een goede dag had 10 minuutjes bij de dochter zitten. Het gaat gewoon echt heel min. En het is vooral een probleem met de nek. Met haar nekwervels naar beneden zakje. Is het een spierziekte of zo? Het had iets te maken met een bindweefselziekte. Een nekwervel ding wat naar beneden drukt. Van alle spans in ieder geval, maar hele dure namen. Maar ze leidt dus de hele dag in een donkere kamer. Kunt 10 minuten met haar band even contact houden en dat is het dus? Dat is het op dit moment. Ja. En de verzwaring lag bij Michel, haar vriend, is alle love van Michel en voor haar familie. Ja, 24 uur en days. Dat klopt. Ik ging er nou snel zelf heen om bij te springen. Het is behoorlijk pittig. Het is behoorlijk pittig. En ja, dat is je wiefke. Ja. Hè? Ja. Praten we straks verder over. Chantal, neem nog even niet het adres al vast. Dat doen we nog een aantal keren. Maar voor dit soort dingen, meisjes vind ik schaamteloos reclame. Maar... Hartstikke mooi. Dat is www.chantalwilleven.nl. En dit gaat om mijn vriendin Chantal Jonk. En doe je daar iets moois voor organiseren. Iets moois is echt een jubileum. Want leven vooral het leven ik vieren, dames en heren. Met een prachtig koorjoet, maar ik een heel soort muzikanten. Een dame op de accordeon. Hoi. Hoi. Hoe is het met de heren? Kun je nog wat in toon horen? Gaat geweldig. Hoe lang spelen ze al accordeon? Nou, eigenlijk mijn hele leven al. Vanaf mijn 7e jaar. Okay, van hoe ze het mij kregen? Ja, eigenlijk wel. Ja. En hoe lang al bij het koor? 2 jaar nu. Ja. Leuk, ja, 2 jaar vlug voorbij dus. Ja, dat gaat enorm snel. Best vrega, woest er zelf graag bij. Denk, nou, dit vind ik wel leuk. Ik wou er zelf graag bij. Ja. Chanties. Nou, Dat had wel de smaak of net? Chanties, maar ik zat eerst bij een koor in Groningen.
En dit was wat dichterbij voor mij, dus vandaar. Mooi man. Oefen je hem vaak of net? 1 keer in de week. Oké. Meestal Tizianus? Wat zeg je? Tizianus meestal? Dinsdag? Donderdag. Oh, donderdag. Ja, Nee, maar ik heb hier om de week bijna een koor. En altijd is vaste dinsdagavond, is de oefenavond. ik versta vergissing. Niet zo gemakkelijk. Oh, dat wordt tijd hoor. Nee, ja. Maar is hij nooit wegkomen? Nee, ook ik niet. Grapje. We gaan uit alle windstreken neer, hè? Alhoewel, er zit ook nog een Hagenees tussen, hè? Ja, dat klopt. Verdwaalde Hagenezen. Nou, wel bewust hierheen gegaan. Bewust. Mooie vrouw getroffen. Nou, die had ik al. Oh, die had je al. We zijn, Ja, meestal zijn het de vrouwen, hoor. nee, we zijn samengekomen vanuit Den Haag. Al lang geleden? Kleine 4 jaar geleden. Ja. Bewuste keuze, stap gemaakt van Randstad naar nou ja, het platteland, om het zo maar eens uit te drukken. Uit de drukte, lekker naar de rust. Heerlijk. En dan zo'n druk koor. Ja, maar dat is toch gezellig. Drokke mandjes alweer. Daar ben je wel pikken, hè? Ja. Welk nummer game de waan? Cliffs of Moher. Ik ben er altijd voor. Dames en heren, ik moet even zien dat ik je net al je dingen verniel. De Cliffs, ja, dat doe ik al. Dankjewel, Joris. Nummer 1, dames en heren, in de Frieske Top 100 dit hier weer. Gerben Ousteren natuurlijk. Maar in dit geval de uitviering van de Stuyvesant Sailors. Die een merkige lied, een verhaal uit een film. Hij stoer en loert zijn leven stil. Maar wel o verhelen die op de. En werd zij die gewier en kulweg van alcohol. Neem die mooi, zoals zij zich uit. Maar dat land van mijn dromen, ik wil eigenlijk in elkaar. En ik doe eens met schoenen van als ik mis. Als de vies op de uitleef, zo mooi in het mis. Ieder al met een winkel, en moest zijn troep. Zongers en dichters verhelden. En het liggen van kalm is de zee al niet roep. En de vis is dan kostelijk van vier. Aan de dak komt wie langer ze hier van mijn zoon. Maar ik wil ik liggen mijn armen in hoog. En het zingt met links daar achter de pastoor. Maar het nou in de rij bij de heidjes omhoog. Ieder wel met een lievelings en woest en groen. En de zongers en dichters verhelden. En het binnen van kalm is de zee al niet groen. En de kust is dan komstig van vier. Wie een deze gedaan en wie de mond. Doet er zoiets in zijn liefde, kom jou mij niet op. Want er is wie het mooier en doorloost mij grif. Als de waans bij mij giest naar de voet van de klif. Op de paard smel en gelies terug, maar de zee zat dichtbij. Voor ze voert geen afvest en weer nam hem mooi. In dat ijskoude wetter weet dat er stond. Voor het eet van zien van wie de Highcliffs afmoot.
Applaus voor hemzelf. Ja, ik heb de klauwen vol. Als ik even mij klapt. Want ik heb een microfoon, maar ik heb een enorm onplak beleerd hier vast. Maar er zit al nog wat hout bij. Jorrit, cameraman, let hem even zien in beeld. En als je de radio en hadden lezen, gewoon even voor wat erop staat. 20 jaar. Je praat wat raar, maar dat hindert niks. Stuiven zand, zelfs mijn werkwerk van een geweldig leuke band trouwens, Alice Springs. 18 januari in de gemeente. En dat is, dan ben ik even de plak weer. Stjerwijk. Ja, was Stjerwijk. Ja, sorry. Ik ben wat druk in Holle soms. Hindert niks. We letten maar nog een keer in. Je bent de praters ook, hè? Nou, de praters. Wij praten een hele praten, maar we zien ze niks. Wien je hem erbij, 20 jaar verleden? Ja, ik al. Ja. Waarom dit koor toen? Nou, dat is eigenlijk ontstaan tijdens een jaarsreceptie bij de plaatselijke karbelvereniging. Oh jee. En toen hier we alles een borreltje op en toen begonnen we niet een meidensjong. Ach, heden. En de toenmalige voorzitter die zei van het leek het mij wel leuk om een shantykoor te beginnen. En een maand later wie het ze vier. Ja. Voor een grote groep of wie het? Ja, dat weer van mijn tijd. Ja. 24 man. Oh, knap. Ja, nee, dat ging hartstikke best. Ja. Ja. En nog 20 jaar verder. Ja, zeg maar, hè? Ja. Ik moet er dan een vreemd. Wat wie de hechtepunten van jou? Ja, we hebben zo volle hoogtepunten. We hebben Polen 2 keer gehad, we hebben Duitsland 2 keer gehad, we zijn naar Dublin geweest. Ja, dat bent toch wel geweldige reizen. Dus, gewoon s'nachts door de kroeg bij hengelen, denk ik net. Nou, nee, wij net. Jem net? Nee, zo ben je hem net. Nee, wij net. Nee. Wat zei? Bij Horp Titel. Ja. Daar doe ik echt niks van. Even dat jubileumfeest. Je hem vieren, het is al grif mooi verhaal. Doe je hem in je show? Zeg je hem, nou, het is in je Jan en dan vind je het wel goed? Ja, het is in Jonne, ja. En het bestaat uit 2 delen. Het eerste deel dat doen we met het oude combo en oude muzikale leiding, zeg maar. Ja. En na de pauze doen we het huidige combo met de huidige dirigenten en de wat nieuwere nummers. En de Alice Springs, zal die op zichzelf optreden of die gaan ik dan met hem spelen? Dat is beide. Hè, dus, maar dan te repeteren nog? Ja, we moeten nog even wat repeteren. Maar wij beginnen eerst maar een aantal nummers voor de pauze en na de pauze. En daarna neemt de Alice Springs het door en het laatste doen we het tieren. Hoe lang zit jou er al bij? Nou, 8 jaar of zo. Oh. Ja, dat telt ik al aardig. En de reisjes ben het leukst? De reisjes ben altijd leuk. Ja. Maar die worden wat minder. Maar de optredens ben altijd leuk. Ja. Ooit overwogen om bijvoorbeeld Rolling Home had ooit een te set zijn van nou we ben Shanty, maar ik volkoor. Hij hem dat ooit overwagen of zie je hem nee dat Shanty gebeuren dat vind je wel leuk genoeg? Nou wij willen eigenlijk al geen Shantykoor meer noemen. Nee. Wij gaan ik al een beetje door de kant. Ja precies, het verhoor het wel wat. Ik hoorde hier en daar wel eens een mooi Shanty nummer erop, maar net overwegend Shanty meer. Nee. Dus koor Stuyvesant van zei, Jort ben je nou een Shanty toch? Ja, voor deze keer. Ja, voor deze keer. Ja, een beetje. 20 jaar, 18 januari, de meente. Ik wil gewoon wel een nummer van je meer halen. Dat ken. Hoe heet het? Nou, we doen bijvoorbeeld nou eens even vrij als de wind. Ik ben altijd voor vrij, zeker als je vrij bent. Hè. Ik neem de poster bij mij, die zet ik er wel in voordeel. Dames en heren, live in Noorderwien, Stuyvesant Sailors! Wij zijn vrij, vrij als de wind.
Wij zijn vier onafscheidelijk, schaamteloos en trouw. Ja, wij zijn blij als de wind. Fantastisch. Stuyvers aan Celles, nogmaals, dames en heren. 18 januari is in de gemeente in Steenwijk het grote feest vanwege hun 20-jarige jubileum. Hoe lang ben je er al bij? Een jaar of 10. Jaar of 10? Ja. Solist. Ja. Zeg het. Ja. Is dat moeilijk of valt dat daar? Dat is vreselijk moeilijk. Maar dat tempo van zo'n koor dan wordt vol horen. Ja, maar ik doe mijn eigen tempo altijd een beetje. Het komt En let hun maar erachter. Ja. Ja, dan moet hij in de baas wezen, hè? Ja. De reisjes, leukst dus? Ja, dat is het mooiste, ja. Absoluut. Heb je nog wat in de planning voor de komende jaren? Of, Nee, eigenlijk qua reizen niet zo heel veel. Ja, Ameland, maar dat telt niet echt. Nee, wat mooi eiland. Ja, hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Oh. Dank u wel, alweer. Tot de volgende keer. Ja. 18 januari is de gemeente. Ben je er nog wat kaarten voor? Ja. Mooi. 20 jaar, Stuyvers aan Celles. Bij Alice Springs. Net stenen, maar erin zitten we dan. Dank u wel, tot de volgende keer. En wij gaan nice. Ieder mens is uniek. Daarom begon Paken Roelf in 1927 met AVEC-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEC-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avecbedden.nl. Deze week bij Blokker. Veel voordeel voor een frisse start. Zoals alle Swiffer-producten met 40% korting. En een Sauber stofzuiger voor slechts €49,99. Alles om het nieuwe jaar fris te beginnen. Kom voor meer voordeel naar de winkel of kijk op blokker.nl. Blokker heeft het in huis. Ontvang nu een gratis topmatras bij een AVEC bokspring. Ga naar avecbedden.nl. Nu bij Aldi extra volumevoordeel op heel veel artikelen. Dat is meer voor minder. Zoals Goudse kaas jong belegen circa 1,2 kilo voor €5,99. Of maatjesharing met MSC-keurmerk 4 stuks €2,49. En wittebollen 10 plus 2 gratis 99 cent. Kom snel naar Aldi voor nog veel meer volumevoordeel. En op is op. Natuurlijk, Aldi. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Ljouwert, Home Center in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Aas is terug met Noorderwien Live. Geweldig koor hebben we super hoorn. Straks een optreden van Boelo Klatjer en Marcel Kaptein. Maar eerst het nieuws uit de provincie met mij, Dieter Seijers. De man van 68 uit Starum die juist erop pakt waard voor het incident met het pakket in een trein in Ljouwert is weer vrij. Hij is geen vertochte meer, zei de politie. Het volslijne treinverkeer om het station Ljouwert heen waard juist de stillijn. Nadat in de trein van Starum naar Ljouwert een vertocht pakket vond wie. Verslagjouwer Hajo Bootsma die zocht contact met de familie van de man. En Hajo luidt uit hoe de situatie nevens die familie nou correct is. Hij hier echt niet kweers in de zin, maar hij had wel een probleem. Nou, wat dan? Hij had een skoftlien, had er een hersenbloeding gehad. En een van de consequenties van die hersenbloeding het was bij hem dat er faillietachtig is. Hij faillitzaken is soms wat betiezen. En ja, dat kind voor vernuveringszwargje. Oud-sportclub Heerenveen-speler Marco Papa had in zijn heitelong Guatemala 5 jaar cel kregen, meldt het Amerikaanse nijstation ESPN. Marco Papa zo vliegen hier zijn vriendinnen mishandelen haar. Hij ziet in hier jaren ook alles vast vanwege huiselijk geweld. Marco Papa is die van 2012 onder mei 2017 onder contract bij Heerenveen. In de Donia-hal in Sint-Niek wordt al oorlog mannen werken om de skeer te verhelpen die het ontstien naar een grote brand in november. Maar blazers en droegers wordt al die tijd al bezocht die houten vlier in de hal droeg te krijgen. Auke ten Hagen die had hem dwalen met de renovatie. Nou, dat kan wel een hele periode duren. We hebben nou de blazers eigenlijk vooral direct naar de bronzen maar erin staan. Nou, we zitten nog net op het pijl wat we hebben moeten. We moeten maximaal 12% hebben. Nou, de laatste berichten die ik jet heb, dan zit het tussen de 15 en een 9% in. Tennisser Sander Arends van Ljouwert is een week voor de Australian Open wisselen van dubbelmaat. Arends speelde met Cheng Peng Xie uit Taiwan, maar die combinatie staat net hoog genoeg in de ranking voor directe plaatsing. En dat komt omdat er meer deelnemers uit het enkelspul ook mee dan willen aan het dubbelspul bij de Australian Open. En dan is er minder ruimte voor dubbelspecialisten, zoals Arends en Xie.
Als ze haar te gerre inschreven hier en dan winnen ze tredde reserve west. Maar de Litouwer Berankis, dat er nog maar dubbelje zil, komt Sander Arends voor een dadelijke toernooi in. Het waterbesluit. Het is droeg, de zinnekinderen erbij komen. Er zit een matige, vrij krachtige noordwestelijke wind en het is 9 graden. Morgen dan hebben we eerst kans op een bui. Middags is het droeg en met het 8 graden. Snijn is het meest droeg, maar kans op zinnen. En dan wordt het 8 of 9 graden. Kerm, wat heeft wel eens goed voor de koor? Brandblussen, rookmelders en dat is zelfs BHV. Ja, jongen, want hij heeft geen zin in brand. Neem dan contact op met Safety Company Friesland. Safety Company Friesland. Op een jouwer. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. 24 uur in Dijs, non-stop Frieske muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. De grootste Frieske hits, maar ook de mooiste harkzakjes. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. Nu bij Kruidvat alle natuurlijke verwendproducten van Knijp 1+1 gratis. Plus dubbele spaarpunten met jouw extra voordeelkaart. Oh, geniet van een moment voor jezelf. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Friesk verstaan, lezen, praten of schreeuwen kennen? Jou die nou op voor een cursus van de AFOEK. Sjog op afoek.nl, bel je of kom naar uw winkel in Ljouwert. Ontjen. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met muzikale dwarsplein van Friesland. Dames en heren, welkom in ieder geval. Mocht je hem kijken inskekelen gaan. Radio, televisie, internet, herhalingstelevisie op YouTube. Kun je mij net killen. Als je het bij mij krijgt, zeker een verhaal van Marieke Meijer dus. Want die is er ook waar mij een benefietconcert te organiseren. Dat doet ze voor een grote vriendin van haar. Chantal, die is 34 hier, is mem. Die gaat het net goed mee. Sterker, als die geen operatie krijgt, ja, wat is dan de prognose? Dan is het gebeurd. Zo simpel is het? Zo simpel is het. Hoeveel tijd had ze nog? Heel weinig. Want het gaat op een moment zo slecht dat ik daar nou snel zal heen gaan om haar verzwaring op te pakken. Omdat de rest van de familie het al net meer op kan pakken. Wat ik even graag wil benoemen is dat er als de operatie trok en er een kans is op 50% levensverbetering van Chantal. 50? Ja, ze loopt nou plat op bed de hele dag, 24 uur. En maar die operatie in Barcelona, want er is iemand op de wereld die operatie doet, die is in Barcelona. Bizar ik trouwens. Bizar. Maar die kan die nek vastzetten. Dus, en dat is wel heel belangrijk. Want als zij dus nek stabiliseerd kan krijgen, heeft zij 50% kans op levensverbetering. En belooft mijn schat waarschijnlijk gewoon leven. En kan ze haar 3-jarige dochter beloven Shannon opvoeden. Want eindigt het meestal wel heel donker om het samen te zien als deze ziekte had? Ja, er is op dit moment light, zei ik, daadwerkelijk in een donkere kamer, geluidloze kamer, prikkeloze kamer. Ze kan rond het 10 minuten, als ze een goede dag heeft, rond het 10 minuten op een bank zitten met haar dochter. Samen is het op het moment gewoon. Dus het is gewoon echt heel meer. Mijn vriendin laat hij gewoon voor te rotten. Tijd om in actie te komen en daar komen we straks over te spreken. Maar ik eerst, probeer in ieder geval het bedrag, want je misschien al boven de 50.000 hier te doen. Ja, we zitten leuk nou dat ik de laatste keer alweer even zorg, al haast op de 60 en we hebben 100.000 nodig. Dus we gaan echt al hartstikke goed. Ik ben er maar 4 weken bezig. Maar ja, het heeft dus ik wel wat haast, want ze gaat steeds sneller achteruit. Begin ik het internetadres? www.chantalwilleven.nl. Goed zo. Als het nog een keer. Ja, we drammen het er gewoon in. Kan mij het schillen. Ik kan net voor niks de wasbongel op mijn koet tatoeëren. Dat deelt voor dit soort klusjes. Goed zo. Ik ga naar de volgende gasten. En die ben meisje bijna alles even West. Met een kapot van elkaar. En die trof van elkaar ook nog eens een keer in de Noorderwind-studio ooit. En uiteindelijk is er een prachtige geerwerking uit voortkwam. En dat is namelijk Marcel Kaptein en Boelo Klatien. Die komt uit de jazzhoek en de orenhoek. Hast net introduceren. Die zit meer in de paphoeken. Maar hij doet werkelijk Nederlandstalig. Hij doet leuke projecten, Marcel Kaptein. En ik heb je altijd vaak graag te gast. Dus leuk dat je er weer bent. Hoe is het met jou? Nou, zeg maar... heel goed of heel goed? Ja tegen het leven. Hè? Ja, hè? Ja. Daar heb je nog nooit anders meegemaakt dan levenslustig. Dat lijkt me toch ook... dat zou zonde zijn, toch? Ja. Straks even over al die andere projecten van jullie twee. Maar eerst maar even de samenwerking met de Boelo Klat. Hoe lang kennen jullie elkaar nu? Nou, ik geloof inmiddels 2 jaar. Dat gaat ook alweer snel, hè? Ja, en we hebben elkaar hier ontmoet. In een steegje. Nee, dat was Boelo met zijn trio hier. En ik dacht van,
Ik heb zoveel liedjes waar ik op dit moment helemaal niets mee kan, omdat het crooner is met big band en orkest. Ja. Dat heb ik niet, dus dat is heel simpel. En toen dacht ik, misschien is het leuk om met een jazz trio dat te doen. En met z'n tweeën bleek het eigenlijk al spannend genoeg. Ja, mooi toch? Ja. Nou, ik heb je weer gehoord met de soundcheck. Dat klinkt fantastisch. Boelo, ook jij welkom. Je zit al achter de vleugel. Magnolia, alleen de titel is al fantastisch, vind ik. Ja. Mooie film ooit. Magnolia, J.J. Cale doet het mij aan denken. Daar ben ik ook de grote liefhebber van. Waarom deze naam gekozen eigenlijk en deze bloem? Ja, de naam is gekozen door Peter eigenlijk, de man van het label. Ja. En samen met Marcel. Dus dat kan Marcel denken. Marcel, Magnolia, waar? Nou, we wilden er eigenlijk een grapje van maken. Magnolia Boulevard, maar dat hebben we maar niet gedaan. Hebben we niet gedaan. Maar waarom bij deze plant gekomen? Ja, als je kijkt naar het plaatje en luister naar de muziek en je weet genoeg. Wat voor project is het geworden? Want jullie zijn hier met z'n tweeën, maar ik zag op de inlay van de cd dat je met meer mensen deze plaat hebt gemaakt, hè? Nee. Echt puur met z'n tweeën? Met z'n tweeën, ja. Maar wel in combinatie met natuurlijk opnametechnici en dat soort dingen. Ja, dat bedoel ik. Van uiteindelijk... Ja, we kunnen zelf niet opnemen. We kunnen alleen muziek maken. Dus, maar wel eigenwijs, lekker met z'n tweeën de nummers geschreven? Ja, de nummers zijn geschreven door Peter de Wijn. Ja. En er staat 1 solostuk van mij op, maar voor de rest is het allemaal composities van Peter. Waarom hem? Ja, omdat ze goed zijn dus, de nummers? Omdat Marcel al jaren met hem werkt. Ja, okay. Ja. En zaten deze nummers nog op de plank liggen. En zo is het gekomen eigenlijk. Ja. Vergis je niet, hè? De arrangementen die je nu hier hoort zijn niet zoals het was. Nee. Dat is allemaal boelo. Even een stukje bewerking. Boelo en nog eens. Ik wil graag het eerste nummer van jullie horen. Hoe heet het? Little Warrior. In All of In Life. Little warrior, don't you cry. Your daddy's here to hold you. I can feel him watching me, touching with his smile. Will I ever find my way again? Oh, love, will I ever be that child again and grow back in my days? Grow back in my days. There's a ladder, it's leading to the stars and taking you as far as your dream goes. In a world where everything's unreal, I still hear his voice. Will I ever find my way again? Oh, will I ever
Wauw, fantastisch. Magnolia, album is uit. Marcel Kaptein en Boelo Klad gaan eraan weg in 26 in de hoek. Maar Marieke Meijer met Aas is weer terug, dus ik kom eerst nog even bij jou te spreken. Het verhaal van Chantal dus, wanneer Maas is nog één keer de adres wordt meer mensen nog informatie vinden kunnen. Bijvoorbeeld als Jilt Zwarte Worst, als het net naar de benefiet worst Burgerlijks. Want er komt een benefiet aan. Dat klopt. Vertel. Nou, ik denk, ik ken niet een ding en dat is goed regel je. En ik heb heel veel lieve muzikantenvrienden. Dus als ik iets ken doen, dan is dat het. En ik ben aan de bak gegaan. En ik heb via Frans van der Borg, met Bobby Veenstra ben ik in contact gekomen. Charles Kaaf. Ja, is mijn mooiste plak. Daar ben ik vroeger zelf begonnen, nou, op mijn tredje. Ja. Dus ik heb het verhaal die zijn, we werken mooi. En daar ben ik heel blij mee. Ik heb Santje in januari gekregen. Santje in januari, dames en heren. Dat is Vreten Santje in januari, Selenskaaf. Waar haast al duidelijk, want het is natuurlijk een enorm geregel. Ja, nou, dat is een heel geregel, maar ik heb wel vast heel leuk nieuws. Ik moet nou net te volle vertellen, want er komen nog wat leuke, hele grote dingen aan. Maar wat we al hebben, ik pak mijn briefje er even bij, ja, maar... want dat was ook het verkeerd. Wij hebben Rian Heine Sandstra. Dat bent wel hele lieve mensen, die zongen prachtige mooie, leuke nummers. Wat oudere muziek, ik. Wij hebben Rinke Schroor, die komt mij helpen, een paar mooie nummers op piano. Hedy Rebel komt, ik een hele leuke Nederlandstalige zangeres, dat ik wel wat in Engelstalig. Maar ik heb Fusie, dat is de band van Theo Smit en Russell Elfort. Ricky Restelik, ook het goed uitsprek. En dan heb ik Jay Hunter, een hele leuke band, kennen we hier ik wel. Maar leukste van het leukste, en dat is de eerste grote naam die ik aankondig je, Jack Bottleneck, mijn band. Yeah. Bam! Jackie Boy, ja. Dus roep iedereen op. Salenskaaf komt een mooie line-up. Ik hoop misschien eigenlijk dat volgende week Freek nog een keer bij die mag komen. Kost me wel. Om te vertellen wat de grote line-up is, want we zijn maar hele grote dingen bezig. Dus jongens, kom naar Salenskaaf op Santje januari tussen Soen en Tolenvoeren. www.chantalwilleven. Dank je. Ja, piekenvel. Ik hoef niks meer te zitten. Na je weekend, komt je bij. Dank je. Bestiep je het graag. Santje januari. Gewoon herhalen. En net stinnen, maar erheen. Dat soort verhaal. Jack Bottleneck en een heel soort muzikanten zullen dan acte de présence aan. Album, kom je met nummers aan? Hoe werkt dat bij jullie twee? Ga je er met z'n tweeën lekker zitten te frieken en te oefenen? Het is meer, we hebben zo'n hele bak. Het is een kwestie van welke liedjes hebben we in het verleden al opgenomen op een manier die we nooit kunnen doen. Nee. En daar hebben we keuzes uit gemaakt. En daar heeft Boelo ook een hand in gehad. Maar is het toch voor je gevoel een beetje knip en plakken in de nummers nog of valt het mee? Nou, bewerk je het zelf ook nog mee? Als Boelo gaat spelen wordt er niet geknipt. Ik zou er ook niet aankomen. Nee, maar dat maakproces vind ik altijd heel intrigerend. Hoe werkt dat? Je komt met een idee en dan gaat het allemaal door filters heen natuurlijk van jezelf. Ja, nou, er zijn liedjes bij. Straks zul je er ook een horen. Trouwens, nu komen de 2 liedjes. Die zijn echt totaal anders geworden dan ze in werkelijkheid ooit eerder zijn opgenomen. En dat vereist dan ook weer net even een andere manier van zingen. En dat vind ik leuk. Ja, en ik zie je genieten. Laten we het doen. 2 achter elkaar. En als we dan nog tijd over hebben, nog meer. We gaan de tijd niet helemaal vol lullen. We gaan het lekker vol zingen. Eerst 2 nummers. Welke 2 ga je doen? All That Matters en Tiptoe. Van Magnolia, dames en heren. Marcel Kaptein en Boelo Klad. Live in Noordwing. Some people live their days without doubt. When they're in trouble, they know easy ways out. Some people always know the right words to say and manage to save some money they make. Though I might not be of that species, one thing makes my life easy. All that matters is the smile you are. All that matters is the love in your heart. All that matters when you wake up to this world. Oh, you'll always be my girl.
some fathers are brilliant, they don't make mistakes. And all have daughters that find their own way. Don't mention movies, no melancholy line. All bite their lips like I can't bite mine. Oh, though I might not be of that species. One thing makes my life easy. All that matters is the smile you are. All that matters is the love in your heart now. All that matters, all that matters when you wake up to this world. You will always be my girl. Always be my girl. Always be my girl. Always be my girl. Dank u wel. En dan gaan we nu verder met een door Boelo zeer veel veranderd arrangement. Een liedje en het heet Tiptoe. Out of season in a city that is lost in time. And you came and you knew how to please me. The world was on my side. I like the day when you smile, good morning. Kiss away the rain from my scars. In a world that's lacking subtlety, I like the way you tiptoe through my heart. I like the way you tiptoe through my heart now. You know that once I was a compulsive dreamer, and I believed in what I feel. Now there's a whole lot of faking going on out there, but everything you do is so real. I like the day when you smile, good morning. Kiss away the rain from my scars. In a world that's lacking subtlety, I like the way you tiptoe through my heart. I like the way you tiptoe through my
I say, dream, baby, don't wake up. Let the smile in your whisper and words become one. I like the day when you smile. Good morning. Ooh, kiss away the rain from my skies. In a world that's lacking subtlety, I like the way you tiptoe through my heart now. I like the way you tiptoe through my heart Wauw. Piekenvel, kippenvel, Boelo. Fantastisch, man. Dankjewel. Het moet ook een feest zijn om met zo'n zanger te mogen werken. Zeker, zeker. Dat is echt een toevalstreffer toen bij jou hier een paar jaar geleden, hoor. Ja, toen hebben we contact gelegd en daar ben ik heel blij en dankbaar voor. Ja. En hoe is dat voor jou als muzikant? Hij komt dan met nummers geschreven door Peter de Wijn binnen. G-Race, kennen we die onder andere van trouwens, als je dat nog weet. Zit je dan likkerbadend naar wat noten te kijken en denk je, oh lekker, dan ga ik mee aan de slag. Hoe werkt dat? Ja, nou, ik krijg het altijd op een cassettebandje van Marcel. Echt old school. Klopt. Nou ja, goed. Nee, maar ja, ik heb helemaal geen bladmuziek. Ik werk het uit met de koptelefoon en dan maak ik mijn eigen draai aan. Ja. Fantastisch, man. Jeetje, gaan jullie hier nog wat... Ja, jullie gaan nog in Friesland optreden. Daar komen we straks na tweeën nog even over te spreken. Want de organisator is hier toevallig, Bob de Boer. Maar gaan jullie nog veel optredens doen met dit hele project of niet? Zeker wel. Ja. En één daarvan, dat is een hele leuke iets vooruitzicht. Dat is in Groningen, in de Oosterpoort. Op 23 februari. Dat is leuk. Maar ik kijk even naar de jury. Ja, ik heb het even op een lijstje. Oh, noem het maar even. Nou, maar dat is een dubbelcassette op zondagmiddag 23 februari met Afra Nova. Angelique van Os, die komt ook nog, geloof ik, in het programma om dat te presenteren. Maar zij spelen voor de pauze met onze Klooster, de drummer van Kladweg 3. En na de pauze spelen Marcel en ik. En met Kladweg 3 erbij. Fantastisch. Ja. Jij komt solo nog terug. Ansel komt hier nog heen. Ja. We blijven gewoon de deur open houden voor jullie. Ja hoor. En bij Bob de Boer spelen we dus ook. Ik zeg maar even op 7 maart. Ja. Dus ook heel veel zin in. Altijd een leuk theatertje van Bob. Dus, En dan komt Marcel ook weer. Ach, allemaal. Jongens, dank jullie wel. Graag gedaan. Tot de volgende keer. Oké, tot ziens. Straks dus de rest ik nog van Bob de Boer en liedje concerten. Dat komt al je wel. Daar hebben we graag ruimte voor in Noorderwind Live. Maar nou eerst het Nijs. Snijnteweddy bij Omroep Ja, Friesland. jongens. Stijn in Friesland. Maar een ier uit de rieke muziekskiernis dat centraal zit. Ja, ik ben blij. Het was een monstertocht. En de quiz, waar zij dit? En we zullen het nooit vergeten. Dat weer prachtige dit. Snijnteweddy bij Omroep Friesland. Ja, ik heb het gered. Ik ben er. Omroep Friesland. Snijn in Friesland. Friesk verstaan, lezen, praten of schreeuwen kennen? Jou die nou op voor een cursus van de AFOEK. Sjog op afoek.nl, bel je of kom naar uw winkel in Ljouwert. Oortjen. Ieder mens is uniek. Daarom begon Paken Roelf in 1927 met AVEK-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEK-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avekbedden.nl. De wereld ontdekken in 1 dag? Dat kan op de feestelijke 50ste editie van de vakantiebeurs. Scoor de beste deals, laat je verrassen door nieuwe bestemmingen en inspirerende locals. Koop je tickets online en beleef de ultieme vakantievoorpret. Waar ga jij heen? Ontvang nu een gratis topmatras bij een AVEK bokspring. Ga naar avekbedden.nl. De vakantiebeurs, 16 tot en met 19 januari in de Jaarbeurs Utrecht. Waar ga jij heen? Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEK-bed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Ljouwert, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits.
24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Wouter Balgemoed met het NOS-journaal. Om incidenten met steekwapens tegen te gaan, heeft het geen zin om de lijst met verboden messen uit te breiden, zegt minister Grapperhaus. Hij ziet meer in preventief fouilleren, bijvoorbeeld in uitgaansgebieden. De Tweede Kamer wil dat het beleid wordt aangescherpt om incidenten zoals in Drachten te voorkomen. Een jongen van 16 werd daar onlangs door 2 leeftijdsgenoten doodgestoken. Grapperhaus zegt dat je op straat ook met een aardappelmesje iemand kunt neersteken. Op de A12 in België, vlak over de grens bij Bergen-op-Zoom, is een Nederlandse auto verongelukt. De 2 inzittenden zijn om het leven gekomen. Het ongeluk gebeurde volgens Belgische media gisteravond of vannacht, maar werd pas vanochtend bij daglicht opgemerkt. Een vrachtwagenchauffeur zag het wrak langs de weg liggen. De auto met Nederlands kenteken lag op zijn kop achter een pilaar van een viaduct. De trucker belde de hulpdiensten en die stelde vast dat de 2 inzittenden waren overleden. Over hun identiteit is nog niets bekend. De bewoners van 17 woningen in een Rotterdamse volkswijk hoeven geen plaats te maken voor de nieuwbouw die woningbouwvereniging Vestia heeft gepland. De rechter heeft een streep gezet door de sloopplannen van Vestia, omdat de bewoners van de Tweebosbuurt er volgens hem niet genoeg bij zijn betrokken. De bewoners verzetten zich al vanaf het begin tegen de plannen. Een andere rechter bepaalde vorig jaar in een zaak van 11 andere bewoners in dezelfde buurt nog dat de sloop wel door kan gaan. Het is onduidelijk wat Vestia nu gaat doen. De vrijwillige strandwachten van de reddingsbrigade hebben een druk jaar achter de rug. Ze kwamen bijna 9100 keer in actie. Dat is zo'n 1000 keer meer dan in 2018. De toename komt volgens de reddingsbrigade vooral door het mooie weer. Het weer voor nu, af en toe zon, maar in het oosten ook nog kans op een bui. Het is ongeveer 8 graden vandaag. Morgen blijft het droog met soms wat zon, dan maximaal 7 graden. Zondag is er weer kans op een bui. Dit was het NOS-journaal. Als ze het tweede uur van Noorden weer live op deze vretemiddag. Een bijzonder concert, kijk je hem nou al aankondigen. Seewolf, jawel, die hingen een protte om op de oude Bildiek om. En zij veroverde ze staan zo de hele wereld van Finland. Want alle grutteshalen in Nederland al en de Eurosonic zullen ze spelen. Straks 1 gast in 1 uur. Seewolf, live in Noorderwien. Je hoort een motorambulance van Miva. Wil je zien hoe dokter Christian hiermee het leven redt van een moeder en haar baby? SMS motor naar 4004. Dan sturen wij een video. Mooi, de hele dag op radio, televisie en omroepfriesland.nl. De Heemstekeuring editie 2020 in het WTC in Ljouwert. Komt er een nieuwe kampioen na je 3 keer winst van Jurre Fjouwen Jochen 5? Moon van Jelven Jochen en Ouwe. En Montjoen op tv, de registratie van Frisian Proms van dit jaar. Maar onder oren Helmut Lotti, de Bluebirds My Elske de Wal, Judith Peterson My Limited Edition en Lorenzo, de Flying Frenchman. Miva ondersteunt met vervoer en communicatie in ontwikkelingslanden. Zien hoe dokter Christian levens redt dankzij een motorambulance? SMS motor naar 4004. Opruiming bij Quantum. En hoe? Tot wel 60% korting op raamdecoratie, gordijnen en vloer. Ook op lampen? Jawel. En woondecoratie? Ja. En meubelen? Ook. Tot 60% hoor. Maar let op is op. Quantum, daar woon je beter van. Het is weer vretemiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live. Leuk dat je erbij bent. Straks een speciaal concert hier van Seewolf. Een van de betere en leukere bands op dit tijd in Friesland. En wij praten eerst nog even naar aanleiding van het concert Supercorrect van Marcel Kaptein en Boelo Klad. Magnolia. Prachtige plaat trouwens. Geweldige zanger, geweldige jazzpianist. En dat bij elkaar Bob de Boer, want daar mag nog even nog aan. Zij doen in Friesland weer aan en dan komen ze onder oren in die prachtig mooie Lietse concertzaal in Quaiem te lonen. Ja.
Ja, klopt. Wat een muzikanten, hè? Ja, als je die cd luistert s'avonds, een glaasje wijn erbij. Ik heb het al eens eerder gezegd hoor, maar dat is zo genieten. Dit is zo'n mooie plaat geworden. Die cd is fantastisch. Ja, dat is echt... wat je net ook in de introductie zei, de combinatie van de achtergrond van Marcel en de achtergrond van Boelo. Bij toeval bij elkaar gekomen hier. En ja, dat is een wonderlijke muzikale surprise hoor. Wanneer komen ze bij die? Begin maart? Ik moet even kijken, want het is een heel vol programma. Ik weet het niet uit, maar Boelo en Marcel komen met de cd-presentatie Magnolia op 7 maart. Zaterdagavond 7 maart in Kwanjem. Ja. Maar wat ook heel leuk is, Marcel en Boelo hebben natuurlijk al een paar keer gespeeld. Ook met het duo-concert met Kladwerk 3. Maar Marcel wil apart komen met de Rain Dogs. Ja. En dat wordt de uitsmijter van het seizoen op 12 juni, vrijdagavond. Dat is een topact. Ja. En dat is dan, dan sluit ik het seizoen weer. Dan is het wel weer mooi. Ja. Even snel, wat oren nam nog? Wat hast al in... volgende week. Eddie Mulder. Sorry, over 2 weken. Eddie Mulder, 25 januari. Een van de beste gitaristen van Friesland. En wat ook leuk is, we hebben het altijd over de muziek, maar ik doe ook andere dingen. Hè? En dat zijn bijvoorbeeld lezingen en huiskamerconcerten. Huiskamerinterviews. Yeah. En dan komen, dat wil ik toch wel even noemen, de acteurs Klaasje Posma en Freek Smink. Oh, wat leuk. In de serie Huiskamergesprekken op 9 februari. Dus even weer wat anders, maar dat doe ik er ook nog wel bij. Dus dat is wel heel aardig. Ja, Hein-Jaap Hilarides, 29 februari. En wat ik ook nog even wil noemen is Two Faces. Jos Harteveld en Eddie Mulder. Dat is altijd een uitverkochte bak ook. Grandioos. Die timmeren goed aan de weg trouwens, hè, met z'n tweeën. Ja. Jos en Eddie. Ik heb mooi man. Ja, dat gaat goed. Hoe moeten ze die contacteren? De site ligt er even uit. Ja. Die is gehackt 2 keer. Dus gewoon opnieuw beginnen. Smart Chinees in de Maar ja, ergens uit die hoek van de... En maar gewoon Bob de Boer Kwanjem even zoeken. En dan komt Facebook, kun je het vinden. Concerts and More at the Wier. Kun je het ook op terugvinden. Kwanjem. Maar Kwanjem, Bob de Boer, dan komen ze altijd wel goed uit. En als Belly mij maar even. Goed. Ja. Dank je wel, jongen. Okay. Tot de volgende keer. Bob, hebben we hier graag te gast. En hij is een van de volle liedse zaaltjes intussen in Friesland. Die mooi, ja, ik zou zeggen, hele intieme concerten witte te organiseren. Ik ren intussen door de studio en er staat een band die daar ben ik stiekem, ja, ik werd fan, daar ben ik net zo'n fan van, maar ik ken het net op school. Ik ben een absolute liefhebber van hun muziek. Willem Bijma, Bram Welbedacht, Joop Visser en Dolf Kuiken met z'n vrouwen. Ben ze al een tijdje, er waren bij de groep Zeewolf. En ik zie ook fantastisch ook je op social media wat in de gaten hoort. Finland, Melkweg, Eurosonic komt er aan. Ja, we hebben een prachtig jaar achter de rug. En Eurosonic volgende week is ook nog wel iets waar we naar uitkijken. Het gaat fantastisch mee, man. Ja, het gaat goed. Het gaat heel goed. Heb je dat zelf verwacht? Is altijd zo'n vreselijke vraag. Maar... Nou, ik weet niet. Sinds onze EP vorig jaar uitkwam... Je hebt wel indruk maken, hè? Ja, hij heeft wel indruk maken. Ja. En het is ook een kwestie van zelf erachteraan. Je moet ook echt optredens aan. En het is hard werken, maar het is... Nou ja, het had al optreden in Finland opleveren. Klopt. Wat wie dat van concert? Ja, dat was ook een soort showcase festival, à la Eurosonic, maar dan in Finland, in Tampere. En daar waren we voor uitgenodigd. En... Dat is een slechtere plek, hoor. Ja, dat was heel leuk, ja. Je met Lies en Protte, je met Drok de Waande. Maar ik wil je hem toch vragen om in ieder geval van Noorderwien dit bijzondere oer te doen. Want we beginnen in 2 blokken, dames en heren, Zeewolf. De hele studio, Jan. Dus ik ben blij dat je binnen. Welkom nogmaals. Waar begin je mee? Nou, het heeft geen titel. Oh, het hoort voor mij net. Odyssey heet het, ja. Nou, ja. En Oors heet het maar was. Mooi dat je er binnen. Ik ben zeer vereerd, dames en heren, want dit vind ik een fantastische band. Zeewolf, live in Noorderwien.
sea. The sirens luring B-9 sailors with a touch of misery. Whispering in my dreams, they tell me go away. An unexpected interbellum, but who will lead the way? Oh, a shout of thunder approaches over land. Ooh, as the sun went under, even unbelievers prayed for a helping hand. It's history repeating, it's always been the same. Common folks keep working as the difference remains. There's so much information we give and we receive. It seems who shouts the loudest is who we all believe. Ooh, a shout of thunder approaches over land. Ooh, as the sun went under, even unbelievers prayed for a helping hand. Volgende nummer is een nieuw nummer.
Ik hou er wel van, heren. Even heel praktisch. Ik kan nog 4 minuten noemen. Hij noemt voor 4 minuten of geven we even door, man. Hoe zit het dan? Je hebt geen kwattere noemers of niet? We doen wat anders. We doen wat anders. Je kan even naar de wc. C-Wolf, dames en heren. Ja. Straks na de break geven we terug met dit exclusieve concert. En dat komt ook wel mooi uit, want Regine kwam bij me en zei: als er even een gotje van je huis, dan had ik dan wel het leukste vertellen. Nou, ik zei dat hangt even de band door en hoe snel die nummers beginnen. Nou, we hebben een kwatskof. Dus, wat leuk. Ja. Hoe is het bij jou? Nou, hartstikke goed. Ja, ik heb beslissingen maken in 2020. Blikje. Ondanks dat ik dat vorig jaar natuurlijk fantastisch vond je Else Wieke te wezen en Else Wieke backstage te wezen. Daar ben ik zeer dankbaar voor. Ja, dacht ik van het is tijd van het oorspronkelijke doel. Ik heb genoeg zelfvertrouwen vergaren. En ik wil me richten op een, toch wel een voorstelling. Een theaterprogramma, cabaretachtig, mijn veskes. Wow. Ik heb ook al een pianist. Nou, de meester hier, de waar. Nou, vertel maar. Gerrit. Kijk. Gerrit de Vries. En ik heb ook al, want ik wil graag gewerken met Friese artiesten natuurlijk. Ik vind het backstage verhaal leuk, omdat ik even frontstage weer naar voren te komen litten. Okay. En Adrie de Boer. Kijk. Die had al zijn van, ja, ik wil wel mij die gewerkje in een vaststelling. En dan is het gedichten waan. Nou ja, gedichten. Ik vertel, patten uit mijn lippen. En dan heb ik natuurlijk een hele rauwe tiert achter de rug. Maar dat kiest ik mijn humor belichtje. Ja, I agree. Dus, en dat liep mij wel een goed idee. Ja. Dus. Maar even los daarvan. Wat een avontuur. Ja, mooi hè? Had je een planning over eerst maar eens wat dingen op papier zetten, wat mensen kunnen vregen? Zo gaat het vaak in de voorfase. Nou ja, ik ben natuurlijk ook, ik hou wat mensen benaderen en ik ben er al een skof mee bezig. Zoiets komt net van in op oren. Ik haal al heel wat dingen screun en nou is het uit filteren van, ja, wat kan ik echt broeken? Dus ik heb mijn eigen veskes maken. Oké. Dus, maar het is ook natuurlijk terug het Brechtje-Vlechtje verhaal, hè? En ja, eindelijk wie sto degene die zei wat Brechtje-Vlechtje ken, Regina ook. Ja. En hier is het avontuur begonnen om jezelf te wezen. En ik weet, soms weet ik was wat te enthousiast. En Oh, dat is maar zo slevend hoor, dat ben ik ook. maar juist, terug dat je dan kritiek krijgt, dan kun je ook van jezelf leren. Ja. Dan kun je denken, ik denk nooit meer goed. Maar dan kun je ook denken van, ik kan je van leren. Dus dat ga ik dienen. Dat is hartstikke goed dienen. Hey, en Mano. Een van de vertolkingen die ik dus doch mijn tweelingzuster Brechtje Vlechtje. We gaan nou even naar het onderwerp waar ik je voor ben. Dat is 2 februari, de winterfiets Elfstedentocht. Vorig jaar heb ik live verslag gedaan op verschillende locaties bij de stempelposten. Om via de Facebook-site van de Elfstedentocht. Om dat verslag te gaan. Okay. Ik zoek dit hier helemaal om het als mezelf in een bandcontest. Dat gaat gewoon terug, die bandcontest. Okay. Bij de Blokhuispoort. Ja. Maar ik ging wel eens Brechtje op een paard. Oké, ga verder, want we gaan net een heel soort type. Oké, en ik ging als Brechtje op een paard. Maar voordat het 12 februari is, maak ik een aantal leuke vlogjes, promotiefilmpjes. Mij een aantal sponsoren en mijwerkers. En een van die mijwerkers, die zie ik morgen om 11:00 op. En dat is... Morgen appetit? Ja, in Veen. Dat meer is net. Bij een fietskliniek. Oh jee, kliniek. Ja, en dat is Erben Wennemars. Leuk, ja. Is dat te gek? En Brechtje, die zit erin. Dus als je morgen betiert wekken binnen, ga even naar de Facebookpagina van Windfiets Elfstedentocht. En dan doe ik even een live verslagje van de fietskliniek van Erben Wennemars. Ik zie Jim Sisson, want ik wie aan een simmer in Schotland. Ja? En toen ging ik de Euvelenmoord om die smarige berg de Ben Nevis op te rennen in mijn eentje. Ja. De vrouw zie je thuis en die denkt, ik bleef mooi in de camper. Doe ik eerst in gang maar. En wat filmpjes maken. Maar goed, het zit je vertellen. Ik wie al jouw wijd mooi naar de kloten om het samen eens even te zitten. En er komt mij een gezin voorbij rennen. Echt op hoog draf. Ja. Hoog tempo. Helemaal fris en fruitig. En die ran zo naar de summits, nemen ze dat hè. Ja. En dat vies me ook omdat wie Erben Wennemars zijn hele gezin. Dat meest. Dan mag je morgen maar even de gek steken. Doe dat vaker, die bergen op rennen met een hele gezin. Want ik wie echt jaloers. We hadden wel even hooi zijn. Hij herkennen me net. Daar snap ik nou niks van. Maar ik ga nee, gelukkig net. Nee, ik wil blij doen. Maar echt, en op een tempo, daar was ik helemaal gek van. Nou, en ik wie al mijn knibbels die in zwem in de ankels. En ik denk, ik hel het net. Ik had hel uiteindelijk. Nou, ik vind het leuk dat je het stelt, want dat neem ik natuurlijk mooi nemen. Ben Nevis, Scotland.
En dat er zijn gezin net zo'n mishandeling maakt. Succes, man. Ja, maar misschien vindt het wel fijn. Ja. De hart van die gezinnen, hè? Hoi op de hitte. Succes, man. Nou, zo, dankjewel. Dankjewel. Hoi, dat weer Regina. En dat weer dit jaar van Northern Life again Night Nice. Dan ben wij er straks weer. Bij Seewolf. Ieder mens is uniek. Daarom begon Pakenrolf in 1927 met AVEC-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEC-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avecbedden.nl. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de weekend een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Ontvang nu een gratis topmatras bij een AVEC bokspring. Ga naar avecbedden.nl. The government had make us illegal. De Sami in Lapland hebben het zwier. Wat doet Europa met zijn oudste inheemse volk? Verslagjouwer Onno Valkenaar ging met die vraag op reis. En bedaar bij een groep mensen die geen moeite had met geld, maar wel met politiek. No, it's quite difficult to be happy sometimes. Snijn, in Friesland ook. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Zocht dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Ljouwert, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Aas is verder met die geweldige band Seewolf live in Noorderwien. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Tietershuis. De man van 68 uit Starum die juster oppakt waard voor het incident met een jerrycan in de trein in Ljouwert is weer vrij. Hij zegt geen vertochten meer, zei de politie. Het volslijne treinverkeer om Ljouwert heen waard juster stillijn nadat in de trein van Starum naar Ljouwert een vertocht pakketje vond wie. Verslagjouwer Hajo Bootsma zocht contact met de familie van de man en Hajo luidt uit hoe de situatie nevens die familie is. Hij hier echt niet kweers in de zin, maar hij had wel een probleem. Nou, wat dan? Hij had een skoftelien, had er een hersenbloeding gehad. En een van de consequenties van die hersenbloeding het was bij hem dat er 84 is. Hij zaken is soms wat betiezen. En ja, dat kind voor vernuveringszwaartje. De derde zwan die het vlieden week bij Rottem van Waarden bin net delsketten. Het onderzoek docht blikken dat de bisten in een heegspanningsmast vliegen binnen. De politie en de Frieske Uitvoeringsdienst Milieu en Omjouwing, de FUMO, die hebben de bisten onderzocht. Ja, er was dacht dat de bisten delsketten wienen, maar dat is dus net het geval. De opvallende verwoenings bij de zwan kwamen doordat ze onvretten wienen, door moezen en orenbisten. De FNP-fractie in de gemeente Jereveen wil bij de eerstvolgende rietskeerkomst een moosje inzien voor maatregels tegen vuurwerk oerlijst. De partij vindt dat er meer handhavende worden mat. De FNP is hem ervan bewust dat het om een traditie gaat, maar daar ben ik orenbelangen, zei de partij. Als het just dat er heel iets meer mensen klachten hebben over het aansteken van vuurwerk, is het duidelijk dat er wat gebeuren moet, zei de FNP. Bij een tankstation onder de Haatwaai in Broeksterwaard is van de middag een auto in de brand vliegen. Het vuur waard met brandblusapparaten van het tankstation uitmaken. De brandwacht had het motorblok van de auto voor de zekerheid nog naaiblust. Die motor had een soort skeer oproen en dat is een grote chinslag voor de eigenaar, want die hier die auto juist een krek kregen. Het waar dan. Het is droog, de zinnekind erbij komen. Er zit een matige oond vrij krachtige en wat westelijke wind en het is 9 graden. Morgen hebben we eerst kans op een bui. Middags is het droog, het wordt 8 graden morgen. S'nachts is het meer droog, mooi kans op zinnen en dan wordt het 8 of 9 graden. De Staatsloterij heeft in 2020 de allergrootste prijzenpot van Nederland. 400 miljoen. Als je dat snel zegt. Tja, maar als je erbij nadenkt. 400 miljoen. Hallo? En 10 januari maak je kans om uit die prijzenpot de jackpot van 11,2 miljoen te winnen. Wel even een staatslot halen, hè. In 2020 kan het gebeuren. Staatsloterij. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel met dus 18+. Snijn in Bureau de Vries. Ik speelde bij een buurmeisje en op een gegeven moment zei ze tegen mij: ik zou nooit zo'n vader als de jouwe willen hebben. Jouw vader is blind. Marianne de Harder, oer haar heid. De Blienewargelift uit Warkum. Nee, opstandig is mijn vader nooit geweest. Snijn Alvoeren in Bureau de Vries. De
De jackpot van 10 januari staat op 11,2 miljoen. Je hebt vandaag nog tot 6 uur om een staatslot te kopen. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Speel bewust 18+. Omroep Friesland. Morgen weer live. Bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. De heim Suver krijgt van de break Zeewolf al jaren in. En dan geef ik lekker met terug. Man, ben actief. Eurosonic zullen ze spelen. Ik zeg, ik wil er een clip verschijnen. Wie dat een nieuw nummer trouwens, wat je me laatst nog publiceerd had of net? Nou, dat was niet nieuw. Dat was al van de set. Maar dat waren 2 live sessies die we opgenomen hebben. Op dak? Op het dak, ja. Gewoon thuis, boven de studio. Maar net de botwaaien daar ben je met Ordebeeld Diek. Nee, maar het was gelukkig mooi weer. En nou ja, we waren niemand tot last gelukkig. Wat 2020 van je opleveren? Wat binnen de plan? Nou, we spelen nog een paar shows in januari. Na Eurosonic staan we nog een keer in Zeist, in het Beauforthuis. Hartstikke leuk om die kant een keer op te kunnen. En daarna trekken wij ons terug en gaan we muziek opnemen. En we zijn al bezig, maar er gaat ook muziek uitkomen dit jaar. Single, EP, full-length album? Ja, we gaan voor een full-length album. Maar mag ook wel met die lange nummers. Ja, precies. Er wordt een keer tijd. En voor die tijd komen er nog wel een paar nummers als single uit, waarschijnlijk. Ja. Jullie gaan lekker door. Maar is de Eurosonic is ook wel belangrijk om je daar te presenteren natuurlijk. Zeker, ja, dat nemen we wel serieus. Korte showcases of mag je daar uitpakken? Nee, we kort. We hebben 20 minuutjes geloof ik. Dus dat is voor ons heel moeilijk. 2 nummers. Ja. Top dat jullie er zijn. Ik wil net te lang praten, want ik ga hem live en dan word je met live hier. We beginnen mee? We gaan Someday spelen. Ah, geweldig. Dat is die clip namelijk. Wekker leven horen. Hier stier ik op hun Facebookpagina trouwens. Live in Oordewien, Zeewolf! It's time to move on. Take your eyes out of that lone white glare. You wait for the hour you won't be there one day. Ooh, we'll meet again someday.
face is thrown and turned away. Feel the emptiness around. You can leave and you can stay. Flowing around, feeling strange. Life's love rearranged, messing up society, losing sense, piety. It's a long road as we follow the sun. In a long run, all hidden things are known to us. Remember when life used to be a golden haze of memories, turning pages on the way over back to yesterday. Flowing around, feeling strange. Life's love rearranged, messing up society, losing sense, piety. It's a long road as we follow the sun. In a long run, all hidden things are known to us. As we follow the sun, as we follow the sun, all along the road, along the road, all along the road, along the road. Volgende nummer is een instrumentaal nummer en staat op onze EP Moonwater.
Wauw. Als jullie willen, jullie hadden nog een reserve. Ja. Er is nog ruimte voor, ze sjoggelkoroen. Kijk me aan. Niks moet. Dit is een live show, ik overval jullie ermee. Hoe lang hebben we nog? Nog een 5,5 minuut. Nee, past net? Oké. Goed, dan praat ik nog even met Bram. Jongens, heerlijk. Piekenvel, dankjewel. Seewolf. Dat is goed, hoor. Wat denk je? Seawolf, toch? De Seewolf. Ja, het is eigenlijk Seewolf. Ja, het wordt een beetje verbasterd tot Seawolf. En wij moeten uitkijken, want we horen dan ook te zeggen dat mensen het eigenlijk als Seewolf moeten uitspreken. Ja. Maar, joh, wat maakt niet uit. Nee. Waar komt die naam vandaan trouwens? Hoe hebben jullie het bedacht? Nou ja, dat is al even geleden. Het is volgens mij best wel random gegaan. Het heeft referenties naar de Friese piraterij. Dus vandaar de Seewolf met een S. Ah, kijk, ja. Maar ik geloof dat... Seewolf, dat boek van Jack London. Wat zegt? Het boek van Jack London ook wel een beetje geïnspireerd. Der Seewolf. Verschillende lagen dus. Ah, zeker. Ja. Kost ons crewen dus. En dus mij in ieder geval de plan bezig om een album te matchen. Ja, dat vinden wij nu wel tijd worden. En we hebben genoeg nummers op de plank. Het is echt een kwestie van het goed analoog op de tape te krijgen. Je bent hem heel fanatiek in, hè? Vooral dat analoog opnemen. Je bent toen dat verhaal ik mijn speciale apparatuur uit Amerika op hellen. Klopt. En dat is vrij bewerkelijk. Dus er zit ook al wat tijd in. Maar het wordt wel heel mooi. Het is, uiteindelijk betaalt het zich wel uit volgens mij. Ja. Maar omdat ze analoog wordt, concessies doen of juist net? Nou, hangt er van af. Het komt wel meer aan op muzikantschap. Dus we zitten vaak in één ruimte en het moet tegelijk goed erop staan. Dus dat kan alleen maar, dat kan je enigszins beperken, maar dat kan ook juist een toevoeging zijn, een verrijking. Ja. En wij zien het toch wel als een verrijking. Maar het is best lastig, maar wel heel erg leuk. Ja. Dat wordt nog een hele opgave. Dus om de album. Dat doe je hem helemaal zelf trouwens? Ja. Of wil je hem dan nog wel een studio in? Nee, dat doen we eigenlijk zelf. Ja, we laten het wel masteren vaak door iemand anders. Dus als wij de mix klaar hebben en we zijn tevreden, dan sturen we die kant op. En dan krijgen we het hopelijk terug zoals we willen. Ja. Clippen bij en dan de wereld in. Klopt, ja. Hoe binnen de ambities? Ben die grenzeloos of niet? Letterlijk? Ja, toch wel eigenlijk. We zouden graag eens wat meer misschien in Duitsland willen kijken. Okay. En goed, we hebben dit jaar om daar rustig over na te denken. En misschien met een vinylplaat op zak, dat het dan makkelijker lukt. Nou ja, aan de andere kant, toch keert het eigenlijk best rap mee hem, vind ik. Want je hebt stil al in de grote zaal in Nederland. Eurosonic, wat ik al zeg, Finland, dat ben de eerste stapjes al. Ja. In dat opzicht hebben we fantastisch hier gewoon. Ja, nee, dat is zeker zo. Ja, soms moeten we ook ons echt even terugdenken van wat is er eigenlijk allemaal gebeurd in 2019. En dat is toch best wel wat. En daar zijn we wel heel trots op met z'n allen. Ja. Come back. Ja, zeker. Tot de volgende keer, jongens. Dank u wel, jongens. Seewolf. Ik ken een collega hier kennen, maar die steekt je nou. Wat een band, hè? Je keer ik nooit eens voorstellen. Maar beste volgens mij fan, hè? Ja, ik vind dit een van de meest bijzondere Friese bands op dit stuit, Seewolf. Ze hebben die plaat uitgebracht. En ik praat er even maar. Ik zit nog echt wel maar smart op wat nijs te wachten. Jongen, we zien een beetje. Het gaat net zo hut namelijk bij hun. Nee. En dat is misschien wel goed. Want, met de letters net, hè? Nou, dan neem je de tijd om wat moois te maken. En ze doen alles analoog. Met wat digitale hulpmiddelen, heb ik wel begrepen, maar dat maakt net vertellen. Maar zo analoog mogelijk? Zo analoog mogelijk, ja. Nee, ik ben heel benieuwd. Want ik woon natuurlijk in KZN, maar alle werkdagen van Zandvoort 8 op radio. Ja, meidje maar even gewoon op de radio. Draai ik zeker regeltjes er nog. En ik ben heel benieuwd naar nijmateriaal. En wat ik leuk vind, ze spotten echt een beetje voor mij. Dit zien we getierd, alles maar trein helemaal minuut wijzen. Ja. Ze gaan nummers van Zeist, Zoon, sommige tolven zelf. Ja, en dat in Dermas ik zou oeren in, maar zoals nou in Noorderwien. En ik ken langer nummers in KZN, maar ik draaien. En dat moet ik thuis in rjocht komen. Dat soort nummers mat gewoon ik lang bij. Je weet er gewoon de tijd van nemen. Heerlijk, heel erg anti-2020. Wat is er jong te verwachten? In KZN? Ja, zeker. Ik heb een kwarte aflevering vanwege de sport. Dus het is maar een heel hoerke. Pendants, de band die het heel december een prachtige cd uitbracht. Het Liouter Band. Die draait de hele week als iepener. Thomas Azier komt voorbij. En ik vind het toch wel leuk om een stukje muzikale anarchie op de radio te doen. En daar ben ik sabot op tjennen. Ja, dat weet ik. En daarom doe ik het. Dus de locatie komt ik voorbij. Ah, naar je albummuts. Ja, die doet naar je week trouwens. Ja, okay. Ja. Goed, Pendant hebben we laatst hoorn. Ze ken je als verste jogger en harker van dit programma. Dan locatie komt ik nog in verband met het album. En Erik zal Griff voor ons staan. Ik nog naar deze studiotaan, maar dat is horen per week om dat album te presenteren. Wij gaan op naar het Nijs. Straks Highway 54. Vind ik wel leuk met je rock'n'roll? Heerlijk. In de hal hebben wij klassieke muziek bij Fries Symfonieorkest. Helaas net het hele orkest, dat gaan we ook nog eens regelen. De halve lied. Twee geweldige zangeressen bij, kan ik je me vertellen. En we hier, maar ik weet niet dat er oorkam is, of hij
ergens hing je bleun op ons. Zo dik Dave Dekker nog in de planning. Maar dat soort man wist het nooit 100% dat ze komen. Dat wist je ook het wel. Want door het maar Highway 54. Ik zou Pieter van de Bijsteen. Dan kan die wel wat extra noemen spelen. Sinds wij dan live. Dat ken hij. En jong net via elkaar zijn maar. Maar eerst het nice. Natuurlijk voor 3 uur. Graag en dadelijks. Als het klaar is met het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de nijs van de dij. Werd het vers, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en worstel ik maar dost. Asen van Fjouwermondson. Wijstra op wij. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed en het joer. De wereld ontdekken in 1 dag? Dat kan op de feestelijke 50ste editie van de vakantiebeurs. Scoor de beste deals, laat je verrassen door nieuwe bestemmingen en inspirerende locals. Koop je tickets online en beleef de ultieme vakantievoorpret. Waar ga jij heen? Jumbo start het jaar goed met extra voordeel. Met bijvoorbeeld aardappelen, een zak van 3 kilo, nu 1 + 1 gratis. En nu ook heel voordelig, Wapenaar kaasplakken 1 + 1 gratis. En Optimal drinkyoghurt of kefir, 2 pakken voor €2. Een goede start. Start bij Jumbo. De vakantiebeurs, 16 tot en met 19 januari in de Jaarbeurs Utrecht. Waar ga jij heen? Als TN'er, typische Nederlander, wil ik met die lage hypotheekrente misschien wel oversluiten. Ja, daar zou je flink op kunnen besparen. Hé, stem van SNS, maar waar begin ik? Nou, bij het begin. In de winkel of op snsbank.nl kun je al binnen 1 minuut de oversluitcheck doen. Je had me al bij besparen. Ben ermee bezig. Direct weten of oversluiten loont. Heel normaal. SNS. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Drie uur, Marnik Zampers met het NOS-journaal. Het kabinet wil het afsteken van vuurwerk verder inperken, zegt minister Grapperhaus. Daarbij wordt gekeken naar het advies van de Onderzoeksraad voor Veiligheid, die eerder pleitte voor een verbod op knalvuurwerk en vuurpijlen. Grapperhaus zegt dat de afgelopen jaarwisseling voor veel mensen niet het feest is geworden dat het moet zijn. De afgelopen week pleiten steeds meer instanties en organisaties voor een verbod. Ook in de Tweede Kamer is een meerderheid voor het niet meer toestaan van gevaarlijk vuurwerk. Nederlandse inlichtingendiensten zeggen dat de Oekraïense Boeing, die deze week bij Teheran neerstortte, zeer waarschijnlijk uit de lucht is geschoten. Volgens minister Bijleveld heeft de militaire inlichtingendienst MIVD eigen informatie dat het toestel is geraakt door een luchtafweerraket. Gisteren zeiden de premiers van Canada en Groot-Brittannië al dat er bewijs is dat het vliegtuig is neergehaald. Iran ontkent dat een raket is afgeschoten en zegt dat de Boeing 737 neerstortte door technische problemen. Bij de vliegtuigcrash kwamen alle 176 inzittenden om het leven. Op de A12 in België, vlak over de grens bij Bergen op Zoom, is een Nederlandse auto verongelukt. De 2 inzittenden zijn om het leven gekomen. Het ongeluk gebeurde volgens Belgische media gisteravond of vannacht, maar werd pas vanochtend bij daglicht opgemerkt. Een vrachtwagenchauffeur zag bij Zandvliet een wrak langs de weg liggen. De auto met Nederlands kenteken lag op zijn kop achter een pilaar van een viaduct. De trucker belde de hulpdiensten en die stelde vast dat de 2 inzittenden waren overleden. Over hun identiteit is nog niets bekend. Django Macroy vertegenwoordigt Nederland op het Eurovisie Songfestival. Zijn naam ging sinds gisteravond al rond en Cornald Maas, die in de selectiecommissie zit, bevestigde het nieuws zojuist op NPO Radio 1. Volgens hem stond de zanger hoog op het lijstje. Het lied dat Macroy gaat zingen is ook al gekozen, maar om welk nummer het gaat blijft nog even geheim. Het weer. Af en toe zon, maar in het oosten ook nog kans op een bui. Het is een graad of 8. Morgen blijft het droog met soms wat zon en maximaal 7 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, als het nog geen uur te keer met Noorderwien live. Optreden in ieder geval van Highway 54, dat wordt natuurlijk de gek. En we eindigen met een klassiek orkest en concert hier in de hal van de Omroep. Met dat letter, nou eerst het nijs. Kerm, wat heeft wel eens goed voor de koor? Brandblussen, rookmelders en er is zelfs BHV. Ja, jongen, want hij heeft geen zin in brand. Neem dan contact op met Safety Company Friesland. Safety Company Friesland. Op een jouwer. Heftige bosbranden teisteren Australië. Tienduizenden mensen zijn op de vlucht geslagen. Hulp is hard nodig.
Het Rode Kruis helpt geëvacueerden met water, voedsel en psychosociale zorg. Vermiste familieleden en geliefden worden opgespoord. Geef op Giro 5125 of rodekruis.nl. Nu bij Kruidvat alle natuurlijke verwendproducten van Knijp 1+1 gratis, plus dubbele spaarpunten met jouw extra voordeelkaart. Oh, geniet van een moment voor jezelf. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Hulp nodig? Licht in de duisternis, met lampen passend in alle stijlen. Nu 30% korting op alle Eglo-verlichting. Lampen, wandlampen, hanglampen, aan jou de keuze. Multimate of Hubo helpt. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Hij was aan speciale gasten, want we eindigen deze uitsturing op een andere locatie. We rennen helemaal naar de hal van de omroep en dan hebben we echt fantastische klassieke muzikanten te staan. Maar ik een geweldige zangeres erbij, dus wat dat onbelangrijk bleef lekker hingen. En daarvoor straks, wie het weinig omdenken van Highway 54. Dat had alles te krijgen met een prachtig festival in Neushoorn. De praten we over, maar ze zullen zeker nog een heel soort nummers spelen, wat dat onbelangrijk. Alle diversiteit werk. Het komende uren van Noorderwien Live te jaren dus. Maar wie blikken ze nou naar kijken, we hebben rond muzikaal op de weken ervoor. Dat doen we in dit geval mij een geweldige band hier uit Friesland wijn, Nederlandstalig. De Lore heet het. En als je de beeld behaalt via internet of televisie kijkt, nog de beelden zien van de vlog, die maken is terug Regina Bilsma. Maar dit is hem dus, De Lore. En prachtig mooie Nederlandstalige muziek. De zon maakt je haar gauw. De maan weet waar je gaat en wij blijven zweven. Het is alweer veel te laat. Geen mensen meer op straat en wij blijven kleven. Blijf hier, want ik blijf hier. En we hebben nog zoveel te doen, maar we blijven. Het wind danst door het gras, de galm klinkt waar je
zon maakt je haar goud. De maan weet waar je gaat en wij blijven zweven. En ik geloof dat we intussen weer live binnen. Ja, dames en heren, we weer even druk met de soundcheck ook van Highway 54. Ondertussen kon je hem dus even een muzikale bijdrage van Vlien Weekend nog even jaren. En dan stelt hij de vraag, ben ik on air, ja of nee? Ja, mooi. Dan red ik naar Pieter van der Bij. Pieter, want nou, 2 redenen. Je aan te kijken bent. Stel eerst de band nog even voor. Goedemiddag, Wil. Ja, hoi, hoi. Ja, we zijn weer om. Highway 54. Had even een tiertje in de koelkast zitten. Is weer om. Sander Veldman op drums. Lennart Vatman op virtuoze gitaar. Ja. En onze master slapper hier naast Okker de Boer. Mooi dat je er binnen met je fjouwen. Speciale aanleiding is het feestje Neushoorn. Feestje Neushoorn, hè. Rockabilly Blitz, dat zie je hier. Ja. He, ooit begonnen in start in Romein en nou de troststart in Neushoorn. Ja. Nou ja, we tegen Senny. 3 bandjes. Kijk. Don Diego Trio uit Italië. Wij spelen er. Wij maken ook weer even de spits. Is dat die Italiaanse band, best connecties maakt, best wel mee spelen, hè? Nee, dat is weer een oren. Dat is weer een oren. Er zitten al die prettige Italiaanse deetjes ertussen, maar die komen ook nog wel eens even deel mijn plaatsje. Komt helemaal teer. En we gaan nog de lokale band Northside Bombers van Godet Dijkstra. Oké. Weer een mooi feestje, man. Altijd een mooi feestje. Hoe laat? Waar? Wij maar wezen. Neushoorn. Wanneer? 8 uur door hier op een jongen eerste band. Dus 3 bandjes. DJ erbij. Echt met hard vinyl. Dus echt met 44 toeren singeltjes. Dus old school. Dus ik al ben meest net van de rockabilly. Het is altijd een keer prachtig mooi om die happy days van Fonzie met weer rond te vinden. Ah, mooi toch? Op het podium, toch? Hey, en met Highway, wat ben de ambities? Denk ik al. Ja. De ambities binnen weer een plaat opnemen. Dus even een echte troststart. Dus we binnen wij. Ja. Dus naast Tess en Highway Patrol, dan een beetje op de bas. Ja. En dan nou weer op een gitaar en eigen ding. Pret eigen nummers. Ik wil hem graag spelen hier. Dames en heren, ik moet zeggen, ik ga nog 18 minuten in dit jaar horen. Nou, ik ben helemaal voor hem. Nou, dat ben wel een stuk of 6 nummers. Want dan hoort hij erom. In de rockabilly, dan houdt het vaak op met 12 minuten. Hey. We doen het in blokken een mini-concert. Dus dames en heren, gewoon spontaan een mini-concert van Highway 54. En bij deze de studio's van hem, jongens. Mooi zo. Eerst nog een keer. Destination Unknown.
je voor Tron het volgende nummer kennen. Dat heet A Sinner's Prayer. Don't stop the rhythm of the devil train. That red-hot engineer stole my baby away. Roll on train, roll on down the track. Don't slow it down and bring my baby back. The day the devil took her, I could sleep at night. Crying every morning, Jesus seems to be right. Roll on train, roll on down the track. Don't slow it down and bring my baby. Train to set my baby free. Tell the devil train to set my baby free. The tunnel's wide open and it's loud and steam. Behind the dark clouds you hear his whistle scream. Roll on train, roll on down the track. Don't slow it down and bring my baby back. Oh dear Lord, please hear my plea. Tell the devil train to set my baby free. Tell the devil train to set my baby free. Oh dear Lord, please hear my plea. Tell the devil train to set my baby free. Tell the devil train to set my baby free. Dankjewel, dankjewel. Dan houden we eerst even een lied stemmomentje. Zo snel moesten we hier ook bij de omroep. Dolf, dank. Dan noem ik iets Tip Tap Mama. Well, she my tip top mama, rocks me
de volgende. Morris Gold, my smoke signal went up over towers and the pigeons, but you shut them down. I tried every way that I know, and my heart is beating. Morris Gold, well, I love you, is what I try to say. I try it different, and each and every way. Won't you listen? What my heart is a beating. I love you, and keeps it repeating. I advertise on the radio. I try to reach you through a TV show. I even put signs on the road, and my heart is beating. Morris Cole, yeah. Oké, nog even een nummerke. Nog ietsje. En we gaan gas mij boss around.
Highway 54, dames en heren. Pieter van der Bij, Leonard Vatma, Akker de Boer en Sander Veldman. En met z'n vieren spelen ze dus op Rockabilly Blitz. Zie je de kerel weg? Zweet op een kop, jongen. Jongen, je maalt. Nee. Nee, joh, we krijgen een concert hier. We moeten helemaal niet vullen. Ja, heerlijk toch? Ja, jongens. Werkzwet. Ja, oké. Ja. Oh, Dave Dekker mij aan, even soundcheck. Dave, leuk dat je bent, jongen. Hoe is het met jou? Ja, met mij gaat het top, met jullie. Ja, we hebben een feestje hier. Je bent lekker bezweet, hoi. Ja, hey. Dus Dave, dus Pieter. Hey, even nog één keer neushoorn dus. Ging er vooral hinnen. Don Diego Trio, Highway 54. De orenfrieske band die maak je ook nog maar eens even naar de Northside Bombers. En DJ Rock'n'Roll, DJ Siep zal ik nog achter de presence. Ja. Dave, straks kun jij lekker soundchecken en het optreden van. Jongens, dankjewel. Graag die wil. Tot de volgende keer. Altijd, hè? En wanneer is die album klaar? Nou, dit hier. Mooi, ik mail die wel even. Helemaal goed. Dan moet je me hier wegkomen. Dames en heren, Highway 54! En wij gaan naar het Nijs. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de week een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Ieder mens is uniek. Daarom begon Paken Roelf in 1927 met AVEC-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEC-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avecbedden.nl. De wereld ontdekken in 1 dag? Dat kan op de feestelijke 50ste editie van de vakantiebeurs. Scoor de beste deals, laat je verrassen door nieuwe bestemmingen en inspirerende locals. Koop je tickets online en beleef de ultieme vakantievoorpret. Waar ga jij heen? Ontvang nu een gratis topmatras bij een AVEC bokspring. Ga naar avecbedden.nl. De vakantiebeurs. 16 tot en met 19 januari in de Jaarbeurs Utrecht. Waar ga jij heen? Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Zocht dan bij Kabinga Woning in Boetenpost, Ljouwert, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is terug, mij optreden zonder voor onderhoorn van Dave Dekker. En we krijgen nog een klassieke afsluiting van dit Holland van Noorden weer live. Maar eerst het Nijse de provincie mee. Dit is hij eens. Het uitwaaien van de list met verbiende messen is net een manier om incidenten met stekwapens te gaan. Dat zei minister Grapperhaus van Justitie. Dit waren de Kamerpleit voor onscherping van het beleid na een oproep van politiemeesken en burgemeesters om wat te dwaan in het tal stekincidenten. Na een stekpartij in Drachten kwam de 16-jarige Rowan Brilstra in december om het leven. Minister Grapperhaus vindt wel dat er wat gebeuren moet, maar denkt dus net dat de oplossing leidt bij een verbod op stekwapens. Kijk, het punt is, je kunt ook met een aardappelmesje de straat oplopen en heel verkeerd gedrag vertonen, ook iemand steken. En dat is gewoon strafbaar. Waar het probleem in zit, is in de eerste plaats natuurlijk gedrag. De 68-jarige Staremer die het juster oppakt waard voor het incident met het pakket in de trein is weer vrij. Hij zegt geen verdachte meer, zei de politie. Volgens het treinverkeer waard juster stil nadat in de trein van Starem naar Ljouwert een verdacht pakket vond wie een sherrycan met benzine ging het om. Verslagjouwer Hajo Bootsma die zocht contact met familie van de man. En Hajo luidt uit hoe de situatie nevens de familie is. Hij hier echt niet kweers in de zin, maar hij had wel een probleem. Nou, wat dan? Hij had een skoftlien, had er een hersenbloeding gehad. En een van de consequenties van die hersenbloeding was bij hem dat er 84 is. Hij viert zaken, is soms wat betiezen. En ja, dat kind voor vernuiveringsvargje. De derde Swan die het verleden week bij Rotterdam van Waarden bin net deersketten. Dat meldt de politie. Uit onderzoek docht blikken dat de beesten zien een heegspanningsmest vlijn binnen. Ja, er was toch dat de beesten deelsketten wienen, maar dat is dus net het geval. De opvallende verwoedings bij de Swan kwamen doordat ze onvretten wienen, terug moezen en orenbeesten. En de FNP-fractie in de gemeente Jereveen wil bij de eerstvolgende raadsbijeenkomst een moosje inzien van maatregels die een vuurwerk oerleest. De partij vindt dat er meer handhavende worden moet. De FNP is hem ervan bewust dat het om een traditie gaat, maar er binnen ook andere belangen, zei de partij. Als het just dat er heel iets meer mensen klachten hebben over het aansteken van vuurwerk, is het duidelijk dat er wat gebeuren moet, zei de FNP. Het waar dan. Het is droog, de zinnen kan erbij komen. Er zit een matige ontvrij krachtige noordwestelijke wind en het is 9 graden. Morgen hebben we eerst kans op een bui. Middags wordt het droog, het is een graad als 8 morgen. S'nachts is het echt meer droog, maar kans op zinnen en dan wordt het 8 of 9 graden.
Even weg met onze bus-excursiereizen. 8 dagen Kroatië vanaf €299. Zwitserland vanaf €359. En Noorwegen vanaf €799. Bekijk al onze andere reizen op effenweg.nl. Mooi, de hele dag op radio, televisie en omroepfriesland.nl. De heetste keuring editie 2020 in het WTC in Ljouwert. Komt er een nieuwe kampioen na het 3 keer winst van Jurre Fjouwen Jochen 5? Moon van Jelven Jochen en Ouwe. En Montjoen op tv, de registratie van Frisian Proms van dit jaar. Maar onder oren Helmut Lotti, de Bluebirds My Elske de Wal, Judith Peterson My Limited Edition en Lorenzo, de Flying Frenchman. Bij Ring hebben we de deurbel opnieuw uitgevonden. Dus waar je ook bent, hoe laat het ook is, je kan je huis in de gaten houden met de Ring videodoorbel. Zie, hoor en spreek met wie er voor je deur staat. Gewoon op je telefoon. Ring videodoorbel. Verkrijgbaar op ring.com en de betere retailer. Omroep Friesland. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. En nog een lied jaloeren te met het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren. We gaan bij een hokvol koorleden van de Stuyvesant-Zelers. En ze staan zo in die studio wat leger. Het had ook alles te krijgen bij het orkest. Een gedeeltelijk in ieder geval van het Fries Symfonieorkest die al klaar zit in de hal van de omroep. Maar eerst krijgen we nog 2 nummers van Dave Dekker. En Dave is hier in Tuskenal. Daar denk ik even hinnen. Dave, welkom. Ja, leuk, dankjewel. Hoe is je Fries tegenwoordig? Nog steeds even slecht. Hoe is het met jou? Met mij gaat het top. Een tijdje geleden ben je hier al eens een keer geweest. Toen had je het heel druk natuurlijk met je solo-carrière. Nog steeds eigenlijk. Toen ben ik hier geweest voor Echte Vriendschap en nu voor mijn nieuwe single De Nacht is van ons. Ja, en ik ga ze allebei zingen trouwens. Oh, dat vinden we altijd leuk. Hey, je bent ook voor 2 markten, solo, maar ook wel musicals. Ben je met het laatste nog druk geweest of niet? Nou, eigenlijk niet meer. Ik heb toen Siske Drad gespeeld toen ik nog een stukje jonger was natuurlijk. Was eigenlijk wel je doorbraak gelijk, hè? Ja, eigenlijk wel. Ja, gelijk iets groots in heel Nederland. Ja, dat is wel heel erg leuk natuurlijk. Ja. Hey, maar daarna toch heel bewust voor die solo-carrière gekozen dus? Ja, ik vind zingen gewoon het allerleukste wat er is. En voor mij optreden door heel het land, verschillende soorten optredens, festivals, bruiloften, zelfs debatten, noem maar op. Ja. Ik wil gewoon zoveel mogelijk bezig zijn met optreden. Ja, zoveel mogelijk spelen. Was het ooit een droom voor jou, toen je nog jonger was dan toen je voor Siske de Rad werd uitgekozen? Nou ja, ik zong wel altijd mee. Ik was altijd heel erg gek op Jan Smit. Ik zong altijd alles mee van Jan Smit. Okay. Dus hij was ook wel een beetje een voorbeeld voor mij. Eigenlijk nog steeds wel een beetje natuurlijk. Dus ja, dat is wel iets wat ik zou willen bereiken. Maar daar werken we keihard voor. Dus dit helpt daar ook enorm mee. Je bent splinterjong, man. Ja, toch, precies. Nou. Ik ben pas 22, dus ik heb nog... Nou, wel behoorlijke carrière zo langzamerhand. Ik heb hele leuke dingen gedaan, ja. Maar ik ben ook wel vanaf... ik was 9, ben ik begonnen. En het is allemaal zo snel gegaan. Maar ik heb toch wel hele leuke dingen gedaan. Waar ik toch wel heel erg trots op ben. Zijn er nog bij waar je naartoe wil werken? Bijvoorbeeld misschien wel eens op pad met een band of zo? Of andere dingen? Nou ja, ik wil sowieso eigen concerten geven. Dat lijkt me fantastisch. Ziggo Dome is de droom, geloof ik. Ja, dat is de droom. Kijk, je moet groot denken, anders kun je niet... Ja, dat mag toch? Maar dat is dan inderdaad wel met live muziek. Maar het kan ook zijn dat ik ergens wat kleiner begin met live muziek ook. Dat lijkt me ook fantastisch. Dus ja, kijk, live muziek is wel het mooiste wat er is. Ik ga nu natuurlijk zo meteen niet met live muziek spelen. Dus ik heb een USB'tje bij me, helaas. Maar de live muziek is wel het allerleukste wat er is, ja, vind ik. Ik kan me heel goed voorstellen. Hey, hoe werkt dat bij jou met nieuwe nummers? Is er iemand die met een idee komt? Kom je zelf met ideeën? Hoe werkt dat bij jou? Ja, allebei. Ik werk met mensen samen. Ik schrijf samen met Robert Fischer en Tjeerd van Sanen. Dat zijn heel vaste schrijfmatties, zeg maar? Ja, bij de nummers die ik tot nu toe heb geschreven en ook deze 2 die ik nu ga zingen, heb ik ook samen met hun geschreven. En dan komen we op het moment zelf eigenlijk, we spreken gewoon af om een nummer te gaan schrijven en dat trekken we gewoon de hele dag voor uit. En dan wat er in ons opkomt, dat schrijven we eigenlijk. En daar komen deze nummers uit. Inspiratie noemen ze dat. Hartstikke mooi, man. Ja, jij zit natuurlijk wel in de wereld. Je moet singles uitkomen, ga je weer optreden. Dat is toch het cirkeltje, hè? Je moet wel blijven komen met nummers, denk ik. Ja, je moet wel bezig blijven. We willen niet stilzitten natuurlijk. Dus, maar dat wil ik zelf ook niet. Dat is niet per se omdat het wereldje zo in elkaar zit. Maar ik wil zelf ook gewoon zoveel mogelijk uitbrengen en bezig zijn. Met muziek bezig zijn. Inderdaad, precies. Goed jongen, hier ligt de microfoon. Ja. Straks praten we nog even verder, want je hebt van allerlei releases weer gedaan. Maar ik wou je toch vragen om je eerste nummer te gaan doen. Welke van de 2 wordt het? Want je hebt al even genoemd welke je gaat doen. Maar... Ja, nee, ga je gang. Ja. Staat al aan. Ja. Studio is voor jou. Ken je deze nog? Ja. Nee, ik denk dat de Echte Vriendschap als eerste komt. Dat is in ieder geval wel de bedoeling. Ja. Oh,
is lekker aan het dansen al. Zijn er hier mensen met losse heupjes? Losse heupjes. Op wie kan je bouwen? Wie is een vriend? Wie geeft je vertrouwen en plezier voor 10? Wie steunt en wil delen? Ja, dat is een vriend. Ik ga jullie ontwijken. Daar zijn er niet vele. En betrouwbaar bovendien. Komt-ie! Want vrienden voor het leven, die staan altijd voor je klaar. Zit het een keertje tegen, we zijn er voor elkaar. Ja, vrienden voor het leven, in voorspoed en verdriet. Iets beters dan echte vriendschap bestaat er niet. Een vriend neemt nooit afscheid, gaat door dik en door dun. We zijn verbonden voor altijd en die ik alles gun. Ik laat ze nooit vallen, zoals zij zijn er geen. Het is één voor allen en alle voor één, en dan komt hij weer. Want vrienden voor het leven, die staan altijd voor je klaar. Zit het een keertje tegen, we zijn er voor elkaar. Ja, vrienden voor het leven, in voorspoed en verdriet. Iets beters dan echte vriendschap bestaat er niet. Ik geef ze mijn sleutels en mijn telefoon. Aan één woord heb ik al genoeg. We doen alles samen en vieren de lol. Thuis of in Friesland, dat kan ook. Je kan ook in Friesland een feestje vieren. Oh, daar komt hij weer. Want vrienden voor het leven, die staan altijd voor je klaar. Zit het een keertje tegen, we zijn er voor elkaar. Ja, vrienden voor het leven, in voorspoed en verdriet. Iets beters dan echte vriendschap bestaat er niet. Iets beters dan echte vriendschap bestaat er niet. Ja. Dank jullie wel. Dave Dekker. Hij doet aan nog een nummer. We praten eerst even een piepvol. Hoe zit het met het hele land door? Of heb je bepaalde regio's waar je vaker bent? Of hoe zit dat eigenlijk? Ik treed gewoon op door heel het land. Ja, echt heel het land. Hè? Waar ik geboekt word, dat kan zijn in Groningen, in Friesland, in Utrecht, in Rotterdam, Amsterdam, overal. Ja. En heb je elke keer weer een andere playlist die je dan doet? Of is dat ook weer redelijk standaard? Nou ja, het ligt eraan waar ik moet optreden natuurlijk. En moet het gezellig zijn of moet ik rustige nummers zingen? Ja, dat verschilt een beetje. Kun je gewoon voor inboeken? Inderdaad, ja. Dus u kunt me nu boeken. Nou, bij deze. Maar ik zat jouw cv van de week eens even door te lezen, want ik wist dat je zou komen. Ik denk, zo jongen. Ben je constant ook bezig met nieuwe ideeën om je carrière, nou, in ieder geval, je bent nog jong, maar toch levendig te houden? Ja, zeker weten. Daarom ben ik ook zoveel mogelijk aan het schrijven. En ik ben van plan om een EP te gaan uitbrengen. Okay. Dus ik ben gewoon zoveel mogelijk bezig. Maar je moet wel wat zichtbaar blijven als artiest natuurlijk. Hè? Je moet zeker zichtbaar blijven. Maar daarom kom ik ook steeds weer met nieuwe muziek. Maar wel een beetje in dezelfde stijl. Ik weet nu wat ik naar buiten wil brengen. En wat voor stijl muziek ik te horen wil brengen. Het wordt vlottere werk? Ja, nou moet ik wel zeggen, het eerstvolgende nummer wat er aankomt, denk ik wel dat dat een iets rustiger nummer gaat worden. Ik heb nu de laatste 3 nummers lekker gezellige feestnummertjes uitgebracht. En dat is natuurlijk hartstikke leuk. Maar ik denk dat ik ook een andere kant van mezelf weer kan laten zien. En dat hele musical gebeuren, wil je dat nog? Of zeg je nou, even op een zijspoor? Nou, het lijkt me wel heel erg leuk om in een musical te spelen. Maar ik ben nogal houterig en ik kan dus echt niet dansen. En zingen en acteren kan ik wel. Kijk, ik had natuurlijk enorm veel geluk in Siske de Rad dat ik niet hoefde te dansen. Maar komt er een musical waar ik in pas, waarin ik niet hoef te dansen, ook voor Joop van den Ende, dan... Nou ja, je doet ook wel eens wat tv-dingen, hè? De Toppers heb je meegedaan? Ja, ik heb meegedaan met Toppers. Finale gehaald? Nee, net niet. Of net niet? Helaas. Ja, net niet. Ik was echt...
Ik zat misschien het dichtst bij de finale van de mensen die niet in de finale zaten. Dus helaas, maar het was wel hartstikke leuk. En ik heb toch weer kunnen laten zien wat ik kan. En ja, het heeft wel enorm geholpen ook. Ik heb jou een beetje gevraagd, maar 2020 dus vooral in het teken van EP en zoveel mogelijk optreden. Ja, inderdaad. En misschien wel een klein concertje wat eraan komt, wat vast zit aan de EP. Klein concertje? Ja, waar dat... Tussen de aanhalingstekens? Dat lijkt me wel heel erg leuk. Inderdaad, daarom zeg ik net ook, ik vind dat live muziek, et cetera, vind ik natuurlijk fantastisch. Dus om dan ergens, maakt niet uit hoe groot of wat kleiner het is, misschien wel een soort van EP-release te gaan geven. Ja, wat merk je zo door de jaren heen dat je toch wel een eigen publiek hebt opgebouwd? Een soort fanskar? Ja, zeker weten. Ik zit ook heel veel op social media, op Facebook, Instagram. Ja, je kunt niet meer zonder, hè, tegenwoordig? Nee, zeker niet. Maar ik merk wel dat er steeds meer mensen bij komen en die de muziek ook luisteren. Kijk, ik zie natuurlijk ook op Spotify, et cetera, hoe vaak mijn nummers beluisterd worden. En dat wordt alleen nog maar meer. En dat wordt ook steeds beter opgepakt. Dus ja, dat waardeer ik enorm. En ook dat ik hier mag zijn weer. Best altijd welkom, zeggen wij op z'n Fries. Zeker weten. Nou ja, Maar woon je in Amsterdam trouwens? Ik woon in Amsterdam, ja. Dus het was wel eventjes rijden. Maar ja, je moet er wel wat voor over hebben natuurlijk. Je hebt de afsluitdijk gehaald, dus... Ja, gelukkig wel. Ja, dat was heel eng, want er was ook nog een spookrijd. Dus we waren al bang. Ik dacht, straks komt hij niet. Dus... Oh nee, maar dat waren wij, dus dat maakt niet uit. Blijft een gevaarlijke dijk, hè? Dat weet je. Dus wij waren de gevaarlijke mensen. Goed jongen, welke ga je doen nu? Ik ga De Nacht is van ons, mijn nieuwe single ga ik zingen. Dames en heren, live. Als ze er klaar zijn. Vast wel. En anders volgen ze wel. Dave Dekker! Zo! De klok tikt door. De tijd die blijft niet stilstaan. De dagen gaan te snel voor mij. Komt ie, hè? Wow. Er is zoveel meer dan alleen maar werken. Ik neem dit weekend lekker vrij. Komt ie op. Juist. Met z'n allen gaan we stappen. Barman, vraag maar 3 stappen. Voor Jan en alle man. Tot 's ochtends vroeg. En dan komt ie. Want de nacht is van ons. Dus laten we feesten. In de kroeg en de stad. We vieren het leven. En we gaan pas naar huis. Als de maan is verdwenen. De nacht is van ons. En lang niet voorbij. De avond barst los. We zijn niet meer te stoppen. En zetten de tent weer op zijn kop. Wow. We staan aan de bar. Zolang wij dat willen. En morgen zeker niet vroeg op. Wow. Met z'n allen gaan we stappen. We zetten de barman aan het tap, hè? Ja. Voor Jan en alle man. Tot 's ochtends vroeg. En dan komt hij weer. Want de nacht is van ons. Dus laten we feesten. In de kroeg en de stad. We vieren het leven. En we gaan pas naar huis. Als de maan is verdwenen. De nacht is van ons. En lang niet voorbij. Hier bij mijn echte vriend voel ik me altijd thuis. En na de laatste ronde gaan we nog lang niet naar huis. Nee, gaan we niet doen. Want de nacht is van ons. Dus laten we feesten. In de kroeg en de stad. We vieren het leven. En we gaan pas naar huis. Als de maan is verdwenen. De nacht is van ons. En lang niet voorbij. De nacht is van ons. En lang niet voorbij. Zo! Jij kan wel goed zingen, jongen.
Is dat zo? Moet je wat mee doen. Oh, dankjewel. Ja, ik leg hem even neer. Leuk man, lekkere vlotte nummers. Mooie stem. Nog jong in de dop en al een hele carrière achter hem, Dave Dekker. Dus een cv waar je u tegen zegt en gewoon lekker bezig dus met allemaal. Nou, allemaal omdat we gefilmd worden? Of? Straks als die camera's uitgaan is het een hele andere... Dan doe je weer stom tegen. Moet je blij zijn je hier levend vandaag op. Nee. Grapje hoor. Nee, serieus, meer dan welkom. Single is al even uit. We lopen er meestal een paar weken achterop. Dat vind ik niet erg. Dat hoort ook een beetje bij ons bestaan, vind ik, als Fries. Een beetje over de dijk. Laat ze eerst maar even wat doen daar en dan zien wij wel. Maar dat maakt niet uit. Nee, toch? Als ze hem maar horen, toch? Daar gaat het om. Goed, de plannen zijn duidelijk. Moet je nog optreden het weekend? Van dit weekend? Ja, ik heb 1 optreden staan dit weekend. Dus, niet te druk dus? Nee, dit weekend niet. Maar dat verschilt een beetje. Kijk, het ene weekend staat helemaal vol en het andere weekend is iets rustiger. In januari is het niet het drukste weekend voor überhaupt muzikanten? Nee, dat denk ik ook niet. Iedereen heeft zijn geld in december uitgegeven. Dus daar hebben ze niks meer voor zangers over natuurlijk. Februari bedrukt. Geniet ervan. Hey, leuk dat je er was. Nogmaals, welkom. Hoe ben je het makkelijkste of het meest fanatiekst met welke site? Ben je vooral aan het Instagrammen? Of, Ja, ik zit heel veel op Instagram en op Facebook. Dus ik zou zeggen, ik vind het enorm leuk als mensen reageren. En ik reageer ook vaak terug op mensen. Dus ik zou zeggen, stuur berichtjes en dat is altijd leuk. Tot de volgende keer, Dave Dekker. Dank jullie wel. Hartstikke mooi. Dank u wel. Goed. Nog een keer hoe de gong erin. Ja, applaus. Geen aan de kant, jongens. Geen aan de kant, dames en heren. En even zien. Want ik moet even naar de Halta. Oh, daar staat Jorrit al, de cameraman. Dag Jorrit. En we gaan namelijk een bijzonder einde joert. In ieder geval van deze alleen van Noorden Weer Live. Krijg je het voor elkaar, Jorrit? Ja, mooi. Hartstikke mooi. Al die kabels hier. Goed. Links van mij de balie. Dag Pieter, hoe is het? Ja, helemaal goed. Ja? Ja. Hij is bijzonders nog. Ja, daarom. Even staan. Ik ga even, ja. Mechtelt, waar is Mechtelt? Mechtelt van der Loo, die mailt mij regelmatig vanwege het Fries Symfonieorkest, dames en heren. En er komt een bijzonder naïersconcert hoor. Ik let even de poster. Sjen, voor de mensen die het beeld behouden. Ach, het ken al, ja. Die poster moet je eens kijken, joh. Oh, die heb je. De boel versierd is hier. Ja, fantastisch. Nou, daar kunnen die jongens daar mooi even op inzoomen. Vertel, wat gaan jullie doen? Nou, wij gaan eigenlijk een soort verzamelprogramma doen. Met liederen, onder andere. Waarbij Sietske, die jullie straks gaan horen, zingt. En ook haar moeder. Dus dat is wel heel erg leuk. Ja. Dat het toevallig moeder en dochter zijn. En voor elk nieuwjaarsconcert proberen we een beetje zwaar plaatselijke talenten, grootheden enzovoorts aan te trekken. En dat is dus weer gelukt dit keer. Ja. Want waar komen er al hier? Wat zeg je, wie er allemaal komen? Nou, nu Sietske dus en Liesbeth Riemersma. Ja. En vorig jaar hadden we Adrie de Boer, ook wel bekend bij jullie. Ja. En we hebben ook nog eens een keertje zangers gehad. Trouwens, als ik me niet vergis, heeft Liesbeth die ook nog les gegeven. Okay. Kees Moltmaker en een zangeres die Audrey heet. Ja. En volgend jaar ga ik natuurlijk nog niet verklappen. Nee, maar daar ben je nog. Ja, daar zijn we al mee bezig. Ja. Hoe zou het hier van je uit als Fries Symfonieorkest? Want je bent natuurlijk amateurs, dat klinkt al iets zo negatief. Maar de amateurs mag ik wel zeggen. Nou ja, maar het is een prot in eigen tijd gebeuren. Dus een concert is net zo maar georganiseerd. Nee, we proberen eigenlijk 4 per jaar te geven. Ja. Waarbij de nadruk is, nogmaals, dus plaatselijke talenten in januari. Ja. En april proberen we een beetje op de actualiteit in te haken. Soms is dat ook voor jongeren heel leuk om daar dan een concert voor te organiseren. Dat is wel heel moeilijk. Ja. Want dat betekent voor heel veel orkestleden dat ze door de week vrij moeten nemen. Ja. Want het beste is dat natuurlijk om op een school te doen. Ja. En met de herfstconcerten proberen we echt een klassiek concert te geven. Dus zonder lichte muziek of wat dan ook er doorheen. En dan hebben we nog Heemiel in Bolzwart. Heemiel. Heemiel. Mooi, prachtig. Yes. Leuk. Ik ga even naar Sietske Kleine Schaars. Daar is ik het volgens mij helemaal goed. Ja. Er komt uit een zeer muzikale familie bij. Ja, zeker. Dat is nog een understatement volgens mij. Ja, zeker. Hoe lang zongst u al klassiek? Ik zong net klassiek. Ah ja, nee, maar mijn klassieke klanken dan. Maar wanneer ben je begonnen als zangeres? Ik ga even in het Nederlands over, ja. Anders wordt het zo gênant. Ik ben begonnen, wanneer ben ik begonnen? Ik denk toen ik een jaar of 6 was. Ja, al bij mama in de woonkamer op zangles. En waar begon het mee? Het begon met Kinderen voor Kinderen. Oké. En zo ging het door en door. En nu zing ik wel eens met mijn vader, die heeft orkest, is dirigent. Ja. Bij de Marechaussee en politieorkest. Ja. Groningse Postharmonie. Okay. Dus dan zing ik wel stukken klassiek, jazz, musical. Nee, maar dat bedoel ik met klassieke zang. Je bent heel vaak met klassieke muzikanten sta je wel op het podium. Hè? Ja. Dat moet heerlijk zijn, lijkt mij. Zo'n prachtig, vandaag ook, mooie instrumenten op de achtergrond. Ja, dat is fantastisch. Dat is echte muziek, vind ik. Okay. Mooi dat we er binnen trouwens. Welkom. Welk stuk gaan jullie doen? Moet ik stuk zeggen of nummer of ja, song? Kan allemaal. Nou,
What I Did for Love. Ik was het even helemaal kwijt. Ja. Dat geeft niks. Are you ready? Ja. Dames en heren, ik vind het echt heel mooi dat je hem er binnen. En bijzonder plak ik voor u hier in de hal. Maar dat kwam technisch ook mooi en het zit ook geweldig uit. En ik wil graag je mond denken voor Sietske Kleine Schaars en natuurlijk het Fries Symfonieorkest. The sweetness and the sorrow. Wish me luck the same to you. But I can't regret what I did for love. What I did for love. Look, my eyes are dry. The gift was ours to borrow. It's as if we always knew. And I won't forget what I did for love. What I did for today goodbye and point me towards tomorrow. We did all we had to do. Won't forget, can't regret what I did for love. What I did for love. What I did for Wauw. Gedeeltelijk het orkest hier, het Fries Symfonieorkest. Ik herinner me Del. Hoe lang zit je al bij het orkest? 3 jaar. 3 jaar? Ik vind, Maar dit hebben we mooie klussen, lijkt het mij. Hoor. hartstikke leuk. Ja. Brood oefenen valt het daar? Brood oefenen. Ja, vooral thuis ik studeren. Denk ik. Ja. Hoe heet hij ook? Margriet. Goed, ik wil je mee voorstellen. Hoe heet hij ook? Marike. Wat een mooi stuk. Dank u wel. Dat wordt een groot feest dus. Het is feest vanwege de heer die heeft me mechteld. Ja. Het is Joert, hè? Ja, dat is Joert. Ja. Zeg haar nog even plegen. En hoe heet jou? Marjolein. En al lang bij het orkest? 2 jaar. Oké. Ja, En pure liefhebber dus? absoluut. Hoe lang speel je al viool? Meer dan 50 jaar, maar Jeetje. viool pas een jaar of 4. Ja. Het instrument meer dan gewend, zeg maar. Ja. Hoe heet jou? Sandra. Wordt een dik gala zeker aan ze, of net? Bij je Naïersconcert. Hoezo? Oh, fantastische zangeres. Ja, dat is waar. Of liefst me net. Ja, ik vind het heel prima. Ik spreek niet zo goed Fries. Oh, maar je mag ook Nederlands praten. Ja, maar ik versta je er niet. Hoe heet je al? Johan. Ja, en hoe lang speel je al? Oh, 40 jaar. 40 jaar? Ja. En hoe lang bij het orkest?
3 jaar. 3 jaar. Ja. Wat wie voor jou erin om erbij te gaan? Ja, de muziek, vind ik prachtig. Symfonische muziek. Okay. Dus dat wil ik altijd graag. Ja. Oké, hoe heet jou? Cor. En aan mij een K, Willem. Hartstikke mooi. En hoe heet jou? Margriet. Ja. En ik kijk nog even naar de laatste dag. Ja, Marit. Hartstikke mooi. Tiet zit er haast op, jongens. Het Friese Symfonieorkest dus mij onder andere Sietske Kleine Schaars. Doe je dit vaker de komende tijd of net? Of is dit heel exclusief? Nee, ik doe het wel vaker. Ja, ik in april nog mijn orkest in Leiden. Oké. Dus, wauw. Ja. Dankjewel voor de komst. Tuurlijk. Ik ga nog even naar Mechtelt. Lokwenske, de beste jeetje. Yes! Applaus, dames en heren. Het is een dame, wij vregen net naar de leeftijd. Nog even alles op een berichtje. Waar, hoe laat? 19 januari, zondagmiddag om 4 uur in de ontmoetingskerk in Beetse Zwaag. En hoe kunnen mensen van tevoren kaarten krijgen? Ja, op de site www.fso.frl. En dit weer Noorderwien Live. Goed weekend. Hoi. Dankjewel. Wauw.